Alright, welkom iedereen op een nieuwe aflevering van de Mechanicast. Hallo. Met Fokker van der Meulen. Dat ben ik. Speciaal hier om te doen wat hij graag doet, zijn de commentaar geven. Een beetje verkouden. Ik ja? Nee. Ja, nee, ik klinkt wel nasalig. Ik heb altijd nasalige. Ik ben nasaliger. Hoe is het? Goed. Ik heb de voorbije maand me wel een beetje geërgerd. Aan? En ik heb er onlangs ook nog een lezersbrief van iemand anders die ook... Een lezersbrief gekregen? Nee, wacht, ja, moet ik dat zeggen? Geen lezers? Een redactie, weet ik veel, ergens online heeft er iemand van zijn attack gemaakt, ik geef die wel gelijk, is dat de markt is een beetje ontoverspoeld geraakt. De comicboekmarkt? Ja. Ja, en in, kunt dat in over niet de zondagmarkt. Niet de zondagmarkt, niet de groentemarkt. Nee, de misschien, ja, deze... Te veel podcast gaat over comics, fokken. Was ik bijna vergeten. Heb je ook nog een opmerking over? Want, ik ga je gelijk onderbreken. Hold that thought. Want jij was van het weekend niet in Comic-Con Brussels. Nee. Ik was daar wel en Adam was daar ook. Ik was gewoon als mezelf. Dat is op zich al eigenlijk erg genoeg roleplaying. Cosplaying. Het is wel heel grappig dat Xander werd aangesproken. Dus ik liep er een paar meter vooruit. Dat was natuurlijk fucking druk. Yeah. Xander werd aangesproken. En iemand vroeg of, aan hem of ik Xander de Rijker was. En toen heb ik Xander gezegd, nee. En is hij weggelopen. Dat is tenminste gat gebeurd. Xander zei, wat is dit nu weer? Maar dat bleek dan een vriendin van iemand. Dat maakt allemaal niet uit. Ja, en dus het is heel erg, als Xander de Rijker wordt verward met mij, dan is het helemaal om zeep. Jij was verkleed als Wolverine. Eigenlijk. En terecht, want je trekt er wel wat op. Huh? Oh ja. Toch? Goed mee, ja. Heerlijk. Hij gaat wel iets makkelijker dood, denk ik. Jij kan hem duwag ook niet. Ja. Voilà. Ja. Maar wat mij stoort aan Comic-Cons, en dan valt eigenlijk Brussel Comic-Con en al die dingen... Ten opzichte van vastvallen die dan eigenlijk nog wel mee is. Er is veel te weinig comicboek op Comic-Con. Klopt. Dat ding heet Comic-Con. En wat kun je daar nauwelijks kopen? Comics. Nee, maar dat is zo. En ik heb geteld, ik weet niet of jij het opgevallen. Ik denk dat ik 3 redelijk goede, dat wel. Ja, dat wel. Die, want ik ben altijd op zoek naar Jack Kirby. Oude Jack Kirby dingen. Niet te duur. Ik ben op zoek naar Fantastic Four. Tussen de 50 en de 105. Want dat is het betaal. Daarvoor is onbetaalbaar. Daarnaast. Dus dat ben ik op zoek. En een aantal DC-dingetjes. Ik heb nu. En dan nog zo'n andere oude rommel. Maar dus ik ben altijd een beetje op zoek naar oude rommel. Ja. En er zijn er een aantal die het wel hebben. Maar er zijn wel maar van alle shit die je daar kunt kopen. En de Funko Pops. En, het is niet Comic Con Brussel. Het is Funko Pop Brussel. Nee, maar dat is bij elke. Dat is bij mij ook altijd al een ergernis geweest. Ik ga niet meer. Omdat ik leef in een Comic-Con. Dat is waar geen inkom werd gevraagd. Oh, la. Dus weet je zelfs de boekenbeurs, hè? Ja. De boekenbeurs is een boekenwinkel waar de schrijvers aanwezig zijn. Comic-Con is een hele grote stripwinkel. En het is met momenten ook gewoon heel veel standhouders die er staan, stonden gewoon met hun overstok. Ja. Ik heb hier op deze podcast ooit, helemaal in het begin ook al, is dat vergelijk gemaakt met het feit dat ik ooit eens een keer, helemaal in het begin, toen ik de winkel net had, ging ik nog eens voor de zoveelste keer naar Facts. En Deadpool was toen juist het, de eerste. Ja. En je verwacht iets van Deadpool te zien, dat gaat daar niet liggen. Omdat heel veel van die standhouders ermee in een overstok staan. Ja. Dat ze niet online en of in een winkel verkocht krijgen. Is het goed krijgen. Voor mij, omdat ik hou van franchises waar niemand in geïnteresseerd is. Ja. Dus ik heb, je vindt Godzilla's, je vindt... Dus het is nog Falcon. Eigenlijk. Ja, voor mij is het wat beter, want inderdaad, de dingen die op dat moment... Nu vind je ook redelijk veel Doctor Who en zo. Want dat is niet meer. Want dat begint allemaal stilletjes weg te hebben. En dat krijgen ze niet verkocht. Ten opzichte van Fax is bij Comic Con wel. Die hebben wat meer retro toestanden. Dus wij hebben inderdaad oude poppetjes, oude rotzooi verkoopt. Wat ik heel erg leuk vind. Fax is echt Funko Fax. Dat is dat. Nu, maar Fax heb je wel meer ruimte om te lopen. Want het was fucking heel druk. Maar hoe heb jij dat ervaren? Ik ben al een paar jaar. Ik ben inderdaad al gestopt met zelfs naar de comics te kijken. Ja. Want daarvoor ga je eigenlijk niet. Blijkbaar ga je er niet voor. Blijkbaar niet, Maar ik heb wel gemerkt inderdaad, ik vond het eigenlijk wel leuk, maar ik ben zondag geweest. Ja, ik ben ook zondag geweest. Nee, zondag was minder druk dan zaterdag blijkbaar. Ik heb van iedereen gehoord dat zaterdag niet te doen was. Ja.
Zaterdag was ook uitverkocht. Want, ja. Hey, cool voor Quinten dat hij uitverkocht is. Ja. Goed, want ik steun het. Er waren ook heel veel gasten. Ook wel een paar die daar niet op kwamen. Die Sean Austin, dat was eigenlijk de belangrijkste gast van de Lord of the Rings dwerg. Die was, en van Goonies, die was dan niet daar blijkbaar. Maar er waren twee Doctor Who's. 2,5 eigenlijk. Dat was ook een kerel die speelt, de acteur die Doctor Who speelde. Nou ja, de acteur die Doctor Who speelde. Ja, er is een kerel die speelt de acteur. Voor het 50-jarige bestaan van Doctor Who is er een film gemaakt die heet An Adventure in Space and Time. En dat gaat over het maken van de eerste Doctor Who afleveringen. Hoe dat tot stand is gaan. En die William Hartnell, die wordt gespeeld door David Bradley. En die David Bradley die speelt ook in, ik denk zelfs Lord of the Rings, maar zeker in Game of Thrones en Potter en Oud Manneke. Maar die speelt dus William Hartnell, de eerste Doctor Who. Dat was toen zo leuk dat hij ook een bijrolletje heeft gekregen als de eerste Doctor Who in een... Dus, whatever. Dus dat is eigenlijk een nieuwe eerste Doctor Who. Daar ben ik niet aangeraakt. Ik ben wel de zesde Doctor Who, die heet Colin Baker. En die is ongeveer verdriedubbeld in omvang. Dus dat is, daar voelde ik me wel een beetje verwant aan. En daar heb ik, die heeft letterlijk 5 minuten gelachen over mijn naam. Want ja, dat is eigenlijk een miljoen. Dat gebeurt vaker wel. Ja, maar dat soort gasten die en daarachter, dus die nummer 8 zat daarnaast. Die andere, Dr. Who, die zat daarnaast. Paul McGann. En dan zegt de andere, hier. Let op wat je, hoe die heet. En die vond dat echt heel funny, dikke Dr. Who. Maar dan moet het toch niet, dat doen. Ja, voilà. Dus ik heb eigenlijk wel geamuseerd. Ik heb veel geld op gedaan. En er waren veel goede gasten, maar te weinig comic books. Maar de markt van de comic books is naar het schijnt overspoeld. Vertel daar eens meer over, Jens. Ik wil nog eerst zeggen, als je echt voor comic book artiesten wilt gaan, of voor beurzen van comics, dan zit je beter af met een Thought Bubble in Engeland. Of in Italië heb je ook zoiets. Dat kost wel wat, maar dan kun je gewoon live, maar klappen met al die artiesten samen. En dat is Lake Como conventie. En daar betaalde gemakkelijk €100 inkom. Maar er zit maar een beperkt aantal mensen binnen. En dat is een heel weekend lang. En je kunt echt met artiesten babbelen. Die tekenen, signeren voor u alles. Die doen commissies. Maar op een veel gemoedelijkere sfeer. En een Thought Bubble is net hetzelfde. Dat is ook voor mensen die echt hun tijd willen pakken om met schrijvers of tekenaars te gaan babbelen. Ja, dat is wel dan weer het betere aan Vax. Ja. Vax heeft meer tekenaars. Ja, ook dus nog meer altijd een namen. Nu zaten er twee. Dat was Simon Bisley. Natuurlijk wel niet de eerste beste. Ja. Waar ik niet van gekocht heb. Is ook nog in de Mechanic geweest. Toch? Ah ja. Ja, dat is juist. En dan, die zal hier ook wel geweest zijn. Dat is die Stephen Scott. Stephen B. Scott. Ja, die woont Steven Banieren, in Antwerpen. Ja. Maar die tekent ook voor DC en wat is het er allemaal? Klopt, die is nu voor ons de affiche van Free Comic Book Day om te tekenen. Is dat echt? Ja. Alright, ja, ik wil daar ook met die gast wil ik ook graag. Ik heb trouwens die gaat ook op Free Comic Book Day om jullie een vermelding te doen op de dingen op je nieuwsbrief van mijn Fokcast. Ben ik helemaal vergeten. Heb je niet gedaan? Zal ik deze week doen? Ik ben een lul, maar dat is niet erg. Ik zal nooit meer jou vernoemen. Ben ik helemaal vergeten? Ben je vergeten, hè? Ja. Fokcast 218. Ja. Is een interview met Wim Swerts. Die kennen we van. Dat is de man die de Samsung strips getekend heeft. Fantastisch. De FC de Kampioenen dingen. Die doet vooral dingen zeker. Die doet hij nu. Die doet Vertonghen & Co. Ja. Vertonghen & Co. Maar dat is echt een brood striptekenaar. Een hele zalig. Ja, die doet voor zich hartstikke lieve vent. Leuke man. Ik heb die ontmoet omdat hij een cartoon van mij had getekend voor mijn verjaardag. Ja. En dan ben ik ermee aan de praat geraakt. En sindsdien is het eigenlijk een beetje een maat geworden, een hartstikke leuk vent. En iemand die al 30 jaar striptekenaar is en daarvan kan leven. Dat is zot, hè? Dat is echt gaaf, hoor. Dat vind ik knap. Dus we hebben een leuk gesprek gehad van een uur. Dat is Fokcast 218. Ja. Check die shit uit. Voilà. En ik ga met die Steven Scott ga ik ook eentje op. Ik ga af en toe ook eens een striptekenaar. Zeker, doen. Steven B. Scott heeft pas een commissie getekend van mij. Ah ja. Nee, die dat daarin gebruikt voor mijn kistkanaal. Ah, zalig. Dat is Ja, right, ik heb hem ook gezien. Hij heeft ook, want ik kende hem voordat hij, dus hij heeft ook in het café Joker heeft hij twee prints die hij gemaakt had van de Joker gegeven. Maar die zijn super mooi en die ga ik nog laten inkaderen en dan ophangen. Zeer talentvolle kerel, ook een heel leuk vent, want ik heb die dus nu op Comic-Con even aangesproken. Heel aardig vent. Ja, en ook daar ga ik wel eens... Het leuke is aan hem. Hij heeft ook zijn hier op je ding. Ja.
Ja. Ah, ja, die gaat ook signeren. En het leuke aan hem is, hij, dat is de comicbookartiest, maar zelf ook een hele grote geek. Ja. Dus die is ook met allemaal franchises en met het laatste nieuw op tv, is hij ook mee bezig. Ja, hij vertelde, want ik vroeg hem van, zie je, daar zit er bij mij in de podcast zitten. Hij zei, ja, dat is wel in het Engels. Ik zei, ja, dat is geen probleem. I speak the English very properly. Yes. No problem. Ja, ja, voilà. En die zei, want dat hij zelf ook al een podcast gehad had. Ja, met ons. In de Geek Suite Talks. Maar dat was al zonder... Nee, in een echte. Ah ja. Niet die flauwekul die jullie doen. Nee. Dat hij vroeger, dat hij daarvoor ook al een podcast had. Dat is iets van nu ook, hè. Podcast is... Ja, iedereen begint ermee, hè. Voilà. Ik heb er al 219. Ik heb er nu dan een stuk of 20 zeker. Ja, nee. We zitten al in de 20e Mechanicast. Deze is aflevering 11 van het tweede seizoen. Ja, dus 21. Dus dat is 12 en 21, 23, hè. Ah ja, voilà. Maar goed... Maar je was eigenlijk een vraag van en toen onderbrak ik je, omdat ik dacht van... Nee, maar ik heb dat gewoon vanochtend en ik wou dat gewoon eens even bespreken. En, ja. En dat is moeilijk om dat aan consumenten te vragen. Maar er is te veel. Er is te veel. Ik vind dat tof, hè. Er is genoeg om mijn job interessant te maken naar een klant toe. Om te zeggen van, wel, ik zal wel mee voor u gewoon uitzoeken wat dat goed is en wat niet goed is. Maar op den duur is het ook gewoon te veel. Ja. Dat je als je een muur met nieuwigheden hebt, of de bakken met single issues, dus ik kan zowel het Europees met het Amerikaans vergelijken, het geverijen geven gewoon te veel uit. Er wordt op alles gesprongen, daar ja. Nog maar iets of iets. Er zitten heel veel lelijke dingen tussen, er zitten heel veel dingen tussen die eigenlijk amper, gegot als ze bieden te merken, gewoon een paar nummerken zeer laten zien. Maar is dat niet vooral, met alles, ik ben natuurlijk een Marvel-lezer, maar is dat niet vooral Marvel? Marvel is het heel hard om te hangen. Het gaat zelfs zo ver, en dat is het grappige eraan, is dat je als winkelier, ik zag in een paar dingen absoluut geen graten. Jawel, graten wel, hè. Maar ah, nee, andersom, ik zag er geen winst in. Ik zag erin van, oké, dat gaat niet marcheren. Dus, wat doe ik? Er komt niet nieuw uit. Je gaat dat zoiets zien, Gwen Stacy nummer 1. Ja. Gwen Stacy. En ik bestel er dan... Vallen alles wel een brug. Ik bestel er 4 van. Ja. Niet meer dan dat. 4. Hè? Je moet denken, mijn best verkopende titel, Batman, dat gaat naar de 50. Echt? Ja. Heb je 50 stuks? Ja. Vind ik veel. Dus dat is echt... Ja, dus... Single issues. Ja. Vind ik veel. Zeg het nog. Single issues. Ah, voilà. En Gwen Stacy, 4 pak ik ervan. Wat doe Marvel? Hier zijn nog eens 4 gratis. Waarom? Omdat die gewoon de markt wil overspoelen. Dus die hebben gewoon zoiets, die geven voor dingen die niet marcheren, krijg ik gewoon nog eens evenveel extra. Dus ik zit in mijn bakken, ik heb zoiets van, oh, dank u Marvel. Maar tegelijkertijd, denk ik, elke week moet ik in een bak. Dat is een persoonlijke ergernis. Ik zeg gewoon even van mijn tak opmaken op de Mechanicast. Ja, nee, maar het stand, mensen zitten er echt. Ik zal eens met me vast zwaaien. Nee, jongens, het is een schande. Hij krijgt 4 gratis comics. Want hoe kan dit nu? Maar dat gebeurt me vaker met dingen, met nummers. Dus eigenlijk kun je die half prijzen dan. Eigenlijk kun je zeggen halve prijs. In principe wel. Maar dat kost dan weer tijd en moeite. En daar heb je ook niet moeite. Ah, kom, gewoon een bak in. Maar elke week moet ik liggen... uitvissen van Marvel, wat moet eruit, want er steekt te veel in. Ja. Dat is allemaal stok waar je mee blijft zitten, door Marvel. Want hoeveel, want hè, je had er dan 8 in plaats van 4, hoeveel heb je er verkocht? Het komt morgen uit, hè? Dat is een van de Oké. Okay. Maar ja, dus, nee, maar dat wil ik dan wel eens weten. Want van zo zijn er van, dat was niks. Dan weer een nummer 1. Dus ja. Zijn er niet zo'n Mongolen zoals ik, die denken van, nou, nummer 1 pak ik even mee. Ja, maar niet genoeg. Gelijk met Strikeforce in de tijd hebben we ze gratis weggegeven. Daar had ik zag dat wel goed komen, dus ik dacht ik bestel een stuk of 10 en ik krijg er 20 van. Ah, ook weer, ook hetzelfde. Ja, maar dan is er zo'n volume meer. En daarom geeft hij die weg, hij krijgt ze toch gratis. Ja, tuurlijk, dat is toch niet meer als eerlijk. Zo kan ik het, nee, tuurlijk, snap ik ook wel. Maar dat is zo een strategie van een uitgeverij, waarmee dat die ook hun verkoopcijfers... Of toch de verkoopcijfers... Ja, niet de verkoopcijfers, maar meer de... Ja. De oplagen kunnen dat is het probleem, hè? Dat is het probleem dat ze vaak zeggen, hè? Van, oh, we hebben er zoveel verkocht. Maar ze gaan nooit effectief in de comic book stores zien hoeveel dat er nog liggen. Nee. En ze kunnen de oplagen verdubbelen, want ze geven eigenlijk alles dubbel. Uh-huh. Dus, en dan komen ze toch in de top 20 terecht, of de top 10. Ja, en dan lijkt het toch... Hoger. Ja, voilà. Maar dat is zo. Mm. En dat is ook een beetje het probleem met Marvel. Er komen elke week 5 nummers in het. Hey, we echt hier zien. Deze podcast... Niet, wel. Ja, elke week. Tegenwoordig is elke week minstens 2 of 3 nummers 1. Oké. En in de tijd toen we hier met de Mechanicals waren begonnen, had ik echt zoiets van, dat is goed, hè, variatie. Maar je merkt altijd dat
Marvel bekende dubbel is als al de rest. Ja, ja. Puur omdat hij zoveel nummers dat goed, maar ik ken dat dan een beetje. Ja, wat natuurlijk ook aan de hand is, dat die nummers 1 vaak helemaal niet de nummers 1 zijn. Dat is gewoon zo... Of een one-shot. Of nog maar eens opnieuw. Ja. En dan stond er in het klein die legacy onder. Ja. Maar dan begint bijvoorbeeld, er komt een Ant-Man nummer 1 zit erbij. Ja. Ik heb hem zelfs niet gelezen. Maar ik kan er gewoon zeggen, er zit een Ant-Man 1 bij. Maar dat is in de voorbije 3-4 jaar. Ik denk zelfs in de voorbije 2 jaar dat we dat Mechanicals doen. De derde keer dat Ant-Man 1 terug begint. En dat zijn altijd mini-reeksjes van 5. Is dat ook vaak dat ze op 1 beginnen als er een nieuw creatief team aan begint? Ja. Terwijl dat dan niet nodig is. Nee, voor dat gewoon niet, doorlopen. Nu liep er gewoon door. Dat is zo. Maar ja, de continuïteit is ook... Het is bijna... Je weet het al niet meer, hè. Continuïteit is ook naar de kloot. Vroeger was het gewoon... Vroeger was een comicboek een beetje zoals een sitcom. Ja. Aan het einde was er eigenlijk niks veranderd. In een sitcom gebeurt van alles, maar het begin en het einde zijn eigenlijk identiek. Maar vroeger werd er ook meer een bank overvallen... Of iemand gekidnapt. Ja. Nu moet het altijd wereldbedreigende situaties zijn. Ja, of weer een groot, andere universum. Een grotere dreiging vanuit de ruimte. En elke keer is het nog een grotere dreiging. Spider-Man gewoon tegen een Vulture moet vechten en niks aan de hand. Ja, voilà. Vulture overvalt een bank en we vechten en niks aan de hand. En oorspronkelijk, het idee is ook altijd van de eerste comic... elke comic moet iemand zijn eerste comic kunnen zijn. Ja. En dat lossen ze ook mee door... Jim, toch niet meer. Jim Shooter heeft dat opgelost door altijd een korte inhoud in het begin van een comic te zetten. Toch zeker bij Marvel moet er in het begin altijd een kleine inhoud zijn. Dat je perfect... En geven ze de achtergrond van Fantastic Four. Dat is gebeurd en bla bla bla. Voilà. En zeker ook eigenlijk gewoon de intro, hè. Want elke intro verandert al wel, hè. Je hebt nog altijd Spider-Man with great power comes great as well, bla bla bla. Maar ondertussen... Eet hem al, is hem getrouwd geweest met Mary Jane. Ja. Maar is dat terug uit? En zijn ze nu terug samen? En zijn ze terug... Dat zit er ook ondertussen allemaal in. Dus, ja, maar ja, het is ook niet meer te volgen. Hè? Dus het is ook moeilijk. Het is dat. En denk je ook niet... Ik bedoel, om dan advocaat van de duivel... Maar denk je ook niet... Dat als dan inderdaad Spider-Man nummer 779... Dat iemand dan denkt van... Ja, die 778 nummers ervoor, die ga ik niet kunnen lezen. Dus dat gaat niet... Ik kan er niet aan beginnen. Nee, maar daarvoor zitten wij hier in de comic book store om te zeggen wat terug een goed beginpunt is. Begin bij de run van J. Michael Straczynski. Ja. Begin nu dat is ook alweer even geleden, hoor. Ja, dat zit zelfs niet meer in print. Maar nu heb je dan weer de run van Chip Zdarsky. Ja. Of de run van... Ja. Ja, nu net, hè. Dat is nog niet zo lang geleden met die tekenaar van Invincible. Invincible. Die zijn een dat heel is een leuk startpunt. Ja. Dat is een perfect leuk startpunt. Er is alle stoeme tijden van Dan Slott zijn achterwege gelaten. En de Dan Slott haat. Ja. Nee, maar ik snap wel dat je zegt, hij is te veel. Alleen ik denk van, ja, ze kunnen het maar gooien en blijft het maar plakken. Ja, maar wordt de industrie dan nog normaal genomen? Ja, want je hebt Marvel en DC zijn de twee grootste uitgeverijen. En vooral Marvel smet me. Terwijl dat je independent comics hebt, die echt wel voor kwaliteit gaan. Gelijk Image, gelijk Aftershock, gelijk Ahoy Comics. En die komen met goede dingen op de markt, waar ze in geloven, omdat dat een goed verhaal is. Dat is goed staat getekend. Dan meestal dus op een achterliggende... ander plekje in de winkel, dus dat krijgt ze aandacht toch? Ja, bij nieuwigheden stond dat mij hetzelfde. Wij concurreren die eerste... Marvel en DC. Die creëren elkaar. Als er Image een nieuw boekje uit heeft, dan weten de mensen dat wel, hoor. Dan staat er ergens anders, dat heeft een ander... Terwijl DC wel serieus is verminderd in titels, als ze het brengen. Maar wel kwalitatiever zijn. Ja. Nu, ze zijn ook bij DC, is nu voor het moment ook de editor-in-chief is ontslagen. Ah ja. Dan Didio. Dus zit er nog maar één over, dat is Jim Lee. Die wist dat niet. Die is wat gebeurt er? En die is nu de baas. Die is nu, dat is nu de baas. Ah ja. En het is blijkbaar een rumoer op het internet dat het ook een beetje de hoop of de ronde is. Nou, hè. We hebben de New 52 gehad in de tijd. Ja. Hè. We hebben nu Rebirth gehad. We zitten een beetje in de nasleep van Rebirth en we gaan binnenkort nog 5G. Nu, die drie tijds, timepieces zullen we maar zeggen, die tijdsperiodes, die dienden allemaal om eigenlijk die continuïteit te vergemakkelijken. Want voor DC is het nog een beetje moeilijker. Die bestonden al sinds de jaren 30. Ja, ja, die moeten, daar zijn nog 30 jaar bijna. Ja. Pak toch een Superman, een Batman of een Flash, die zouden al... met een rollator moeten rondlopen. Hè? Ja, ja, ja.
Dus we gaan bij DC richting, we gaan met 5 lijnen naast elkaar werken. Generation 1, Generation 2, 3, 4 en 5. Waarom 5? Ja, omdat je het doorspronkelijke golden... Dat was eigenlijk de ultimate. Dat was, ja, ja, dat was... hebben ze ook allemaal door elkaar gegooid. Ja, ja, maar dat was eigenlijk redelijk overzichtelijk. Ja, maar die hebben al zoveel meegemaakt dat je al moet zeggen, zie, dat is een andere tijdlijn, dat is een andere tijdlijn. En die lopen allemaal parallel. Want er gaat een tijdlijn komen, en dat noemt dan 5G, is dat ze eigenlijk de originele superhelden gaan vervangen door andere personages, en dat de originele superhelden oud zijn. Ah ja. Dus ze gaan dat zo een beetje doen, gelijk in der tijd hebben ze dat ook gedaan met Darwin Cook. Heeft ook zoiets een comic-cut gebracht, waar ze een nieuwe generatie superhelden opkwamen. Maar ja... We gaan zien of dat werkt, want er zijn eigenlijk zelfs sprake van dat DC failliet gegaan. Oh. Zit dat niet onder Warner Bros? Ja, en dat zijn rumoren, hè. Dat zijn rumoren, hè. Want... En is het ook niet zo dat DC gewoon een soort Kevin Feige mist? Iemand die de overkoepelende... Jeff Johns, ja, maar ja, het is niet gelukt, hè. Ik bedoel, het lukt Jeff niet. Johns is na bezig met Dennis... iets meer... Dat zijn ik niet, sorry. Oh. Dennis meer voor tv ontwerken en dergelijke. En ja, eigenlijk zou die terug moeten komen, want hij heeft na Doomsday Clock gedaan. Wat best wel succesvol was. En eigenlijk elk... Nog niet gelezen, en elk... Dat is niet erg, want er komt nog... Ik wacht tot dat ze volledig... Ah ja, dat is hem uitbrengen, ja. Die heeft alles wat hij bij de New 52 heeft gedaan. Justice League was supergoed. Batman Earth 1 was supergoed. Ja, die heeft Shazam gedaan, was supergoed. Dus eigenlijk, Geoff Johns heeft wel... Die heeft Green Lantern... alles van Green Lantern gedaan, gaande van Blackest Night. Nee, maar ik bedoel, er is iemand die het overzicht tussen en de comic books en de films en het hele overzicht een beetje mist. Ja. He, want nu maakt, die Joker film wordt dan heel goed gevonden, maar nu komt dan die Harley Quinn film, die flopt dan weer. Dat is dan weer degene die het... Ja, dat moet, dat, ik heb het over de boeken met plaatjes. Ja, snap maar ik wel. Als je nog de maar tv gaat zien, ja. Ja, maar tv doet, die zie je dan redelijk goed. Maar de cinema, maar films. Maar de films dan weer niet. Hm. En Marvel heeft een betere controle over het totaalplaatje. Ja. Wat dan ook weer resulteert in dat de filmliefhebbers die dan aan de comics gaan beginnen. Hm. Ja, dan is ineens Samuel L. Jackson is nou ook in de comics. Ja, ze gaan de comics volgen. Dat klopt, dat weten we. Maar ja, trouwens, logisch, hè, er zijn miljoenen mensen... Naar die films gaan kijken. Ja. Jij verkoopt 50 Batmans. Maar die oplage van zo'n Batman is wat? 20, 30, 40, 50.000? Dat zal zoiets zijn. Ja. Dus ja, dat zijn 50.000 mensen die het lezen. Als je de trades bijpakt, misschien 100. Ja. En miljoenen mensen die naar die films gaan kijken. Ja, die zijn met meer, hè? Ja. Ja, en het heeft een beetje terugslag, hè? En dan ga ik het niet over de superhelden. Want ondertussen weet iedereen dat die superhelden uit de comicbooks komen. Maar nu nog heel af en toe heb je wel zoiets dat op tv niet eens verschijnt, dat mensen ontdekken dat het uit comics komt. Ja. Ga ik nu Lock and Key. Ja. Dat gaat als zoete broodjes. Ja, terwijl ik moet eerlijk zeggen, ik heb het nog niet helemaal uitgekregen. Ik vond het 5-6 afleveringen gezien, ik vond het een beetje flauw. Ja, ze hebben het flauwer gemaakt dan de comics. Ik zeg het niet graag, maar ik vond het boek beter. Het is inderdaad echt een flauw aftreksel. Ik heb ook van Lock and Key, denk ik, alleen de eerste bundel gelezen. Ja. Maar dat was wel een stuk straffer dan wat ik op tv zie. Ik heb moeite met die tekenstijl. Die tekenstijl is voor mij iets te schattig. Terwijl het eigenlijk wel een horrorverhaal, horroravontuur. Het grappige is dat bij October Faction precies tegenovergesteld is. Ja, October Faction is heel donker en dat is dan luchtiger als comic. Ja, ja, dat klopt. Trouwens, nog één ding voordat we eraan gaan beginnen. En het nieuwe, we zijn al bijna klaar, man. En het nieuwe Batman-pak al gezien. Van die vampieren daar. Ja, ik heb niks tegen. Maar mij, ik ben niet tegen Robert Pattinson. Nee, lijkt mij. Ik vind een interessante acteur. Ja, dat hij een vampiertje speelt in een glinster vampier. Prima. Daarmee heeft hem zo'n naam gemaakt. Discobal vampier. Vind je niet erg? Iedereen heeft wel bepaalde dingen gedaan dat je dan denkt van... Oh, Ben Affleck zal ook wel... hoe noemt dat dan met die oorlogsfilm? Pearl Harbor. Pearl Harbor. Dat was ook... Ja, maar iedereen was tegen. Batman is een heel moeilijk verhaal, want iedereen vindt het altijd... Bij Netflix was het ook van... in mijn ogen had hij een veel te herkenbare kin. En toch herkennen... Ja, iedereen herkent. Iedereen herkent die fietsen. Ik vond dat hij dat keigoed deed. Absoluut. En ik vind het echt jammer dat we die film nooit gezien hebben bij hem als Batman. Nee, maar hij heeft gezegd ook van... Ja, ik heb het niet gedaan omdat ik anders...
naar het dood ging zuipen. Als ik zo nog terug door heel dat productieproces moet. Nou ja, het is een beetje de schuld van de... Want het vervelende van... Ik kan me eigen trouwens ook wel inbeelden dat dat heel moeilijk is om een film te regisseren. Wat je zelf in een Batman-pak de hele tijd ligt rond te lopen. Ik denk niet dat dat... Dat is ook niet simpel. Dat gaat echt niet simpel. Aan de andere kant, die gast van Jojo Rabbit heeft een film geregisseerd waarin hij zelf in een Hitler-pak rondloopt de hele tijd. Of zelf als de grote stier. Nee. Nee, dat was dus allemaal stipjes op zijn kop. Ja, dat is niet echt. Dat is niet echt. Dat is wel... Ja, en dat Hitler-pak, en, dat zal wel, wat, is het wel comfortabeler als een... Ik mag het waarschijnlijk niet zeggen, maar geeks en fans zijn de vervelendste mensen ter wereld. Want we vinden het nooit goed. Dat is niet waar. Jawel, ik haat die mensen allemaal. En er zit allemaal ook een aantal die nu kijken. Er zitten een paar lullen tussen. Weet je zeker? Nee, want we hebben overal... We vinden dit shit. Robert Pattinson wordt een Batman. Nee, dat mag niet. En petities. Star Wars is niet zoals we het willen. Oh, we willen... Het moet eruit. Het moet uit de... Flikker uit de hop, man. Laat die mensen doen. Vind je het niet leuk? Kijk je niet. In essentie moet eigenlijk vooral... Uiteindelijk kijkt iedereen. Het is niet van jou. Nee. Het is niet... Hun doen het. Ze maken het. Ja, je mag er naar kijken. Je mag ervoor betalen. Vind je het shit? Heb je pech. In principe, in essentie moeten eigenlijk niet... denkbaar is een groot woord. Maar we moeten eigenlijk blij zijn dat die dingen gemaakt worden. Ja. Je wacht er fan van nog voordat er een heel hype is van geworden. Ja, alle dingen dat je fan van waard voordat de dingen kwamen. Dat je het leuk vond. Ja. Nog altijd. Ja, dat is niet kapot, hè. Nee. Ik bedoel, ik was niet blij met de prequels. Ik had het persoonlijk ook wel even uitgelegd aan George Lucas. Maar dat maakt mijn liefde voor de Empire Strikes Back niet minder, hoor. Nee, dat is waar. Dat is en niet, en dat ik ga vergeven. Niet petities tekenen om op voorhand al... Weet je, flikker dat erop, man. Dat is gelijk dingen, Robert Pattinson wordt Batman. Laat hem even lekker doen. Ineens... Maar ja, natuurlijk. Als je checkt wat voor films dat hij na de glinsterende vampier gedaan heeft. Het zijn gewoon echt interessante dingetjes. Dingen die niet voor de hand liggen. Nee. Hoeveel mensen dat Game of Thrones ineens helemaal niet meer goed vinden. Ja. Terwijl dat hij misschien het jaar ervoor nog waren ze de grootste fan ooit. Ja, nee, bij mij is het echt wel in dalende lijn gaan. Ik vond het dan voorlaatste seizoen niet zo goed meer. En het laatste seizoen was echt van, ik zie niks en wat gebeurt er allemaal. Ja, er is zo'n heel grappig cartoon gespeeld. Dat is van een tekening van een paard. Ja. Een heel mooi paard aan het einde zo... Precies getekend door een kind van 3. Just, ja, dat komt dat eigenlijk. Dat gevoel had ik ook zo. Maar dat wil niet zeggen dat ik daar invloed op moet hebben. Nee, dat is waar. En de enige uitzondering is natuurlijk Sonic the Hedgehog. Heb je die al gezien? Ik heb niet gezien. En ik ga wel kijken, want ik ben blij dat Jim Carrey nog eens een shot doet. Ja, leuk. Ja, ja. Maar het feit dat daar de fans zeggen, trekt op geen hol. En zeggen ze, oké, dan passen we het aan. En het is ook effectief beter. Just, ja, met de trailer, dat gezicht heeft op niks trok. Dat was zo precies zo... Er zat zo een opgeplakte snuit op. En nu is dat heel geheel geworden. Dus dan hebben de fans het goed gedaan. Ja. Maar dat zijn videogame nerds. En die ken ik niet. Ja. En dat interesseert me niet. Maar dus de geek nerds... Het zijn er soms ook een bende... Je moet blij zijn in een We leven in een wereld... Toen ik fucking 12 was, dacht ik niet dat ik een Avengers film ging zien. Nee, dat is waar. Ik was blij mee. Toen ik de allereerste Spider-Man zag... Oké, ik wou eigenlijk liever de Donnie Darko toen dat deed. Ja. Maar ze hebben wel... Of het even wie eigenlijk? Maar goed. Ja. Nee, maar dat is waar. En hallo, die tweede Spider-Man film met Dr. Octopus, waar ik trouwens van het weekend nog tegen gevochten heb. Die was super... toch iemand die erop leek. Ja. Ik heb het gezien. Het is gewoon foto. Dat was gewoon een goede film. Ja, klopt. En ik weet niet of jij ooit die jaren 70 Spider-Man gezien hebt. Nee. Nou, hou het zo. Dat is verschrikkelijk. Dat is echt verschrikkelijk. Dus dat hadden we. Dus weet je, dan denk ik, je kunt wel zeuren. Maar wees blij daar. En een beetje ook cherrypicking. Zeg gewoon blij dat die heropleving sinds 2000, sinds Blade... Er is. Ja. Het is Blade dat het allemaal in gang heeft gestoken. Stan Lee in de tijd heeft altijd al proberen in Hollywood comics om de man te brengen. En studios zagen er niet altijd direct graten in. En hij heeft echt op nipperke Marvel van faillissement kunnen redden. Ja, ja. Door dingen gelijk Blade en Spider-Man en de X-Men te verkopen. Ja, maar het is natuurlijk ook, dat komt ook gewoon door de technische mogelijkheden. Ja. Daarvoor ging dat eigenlijk nauwelijks. Nee, je kon niet groeien en dan moest er ergens een andere camera staan en dan pakte dat aan.
de Roger Corman Fantastic Four gezien. Want het ergste is dat dat tot op heden nog de beste Fantastic Four film is. Ja, maar dat is nog nooit heeft dat ding er zo goed uit gezien. Nee, en fucking Doctor Doom en dit en dat. Ja. Maar Mr. Fantastic is wel een man met een stok en een hand aan het einde. Ik bedoel, het is... Ja, dat gaat... Het is gewoon, ja. Ja, zo'n dingen zijn geweldig, hè? Dat is natuurlijk... We zitten nu wel in een wereld waarin je... vroeger kon je dingen... ik had het met Wim Zwerts erover, die tekenaar. Samson en Gert of FC de Kampioenen of daarmee Basta of Wacht eens even. Dat is een sitcom. Ja. Dus zij konden in die strips dingen doen die in de sitcom onmogelijk zijn. Ja, voilà. Laten reizen, naar de ruimte. Als ze dat moeten, stingen altijd met comics en strips. Ze kunnen meer in dan in tekenen. Ja, nu, tegenwoordig niet meer, hè. Tegenwoordig kan ze het allemaal ook. Ze doen nog dingen, hè. Ja, ja. Maar ja, inderdaad. Ja. Sky is the limit. Ja. Alles is mogelijk. Soms zijn de CGI's niet altijd even goed. Nee. Ik heb Gemini Man. Holy crap. De Fresh Prince of Bel-Air vecht tegen zijn jongeren zelf. En de verjongingtechniek is niet goed. Nee, dat is verschrikkelijk. Hoe ken dat? Want je hebt dan toch wel die technieken in Marvel Studios. Gebruiken ze dat maar al te geren. We kennen in elke film zit er ineens een jonge Iron Man in. Een magere Iron Man. Het is wel moeilijk en je moet het kort houden en niet te veel in beeld en lekker donker. Het is nog altijd niet goed. Ik bedoel, in dingen Rogue One, de jonge Leia was voor mij ook... Zag je er heel hard aan. Ja. Maar aan de andere kant, in Ant-Man in de 2. De jonge Michael Douglas. Was dat weer wel. Dat is wel oké. Okay. Wel oké okay gedaan. In dat is het beste ding dat er al is geweest. Huh? Is in Logan. De jonge versie is eigenlijk Hugh Jackman zijn stuntman met zijn hoofd. Ah, is dat echt? Dat is heel goed gedaan. Dat wist ik zelfs niet. Maar Hugh Jackman, DNA ook, ze hebben hem ouder gemokt in de film vooral. Hè. De make-up heeft hem veel ouder gemokt. Dus eigenlijk hebben ze hem dan gewoon geen make-up gegeven en nog eens een jong haar en zo. Ja, weet je, er zijn een aantal shots waarin dat ze met twee in één shot stond. Dat gewoon echt een digitaal hoofd. Trouwens, voor de kinders, het was de bedoeling dat dat niet de jongen zelf ging zijn, maar dat Sabretooth ging terugkomen. Yeah. Dat dingetje, Liev Schreiber, ja. Dat die ging terugkomen, maar door timing kwam dat niet goed. Ah, jammer. En spijtig, want dat had ook wel een heel coole revelatie geweest. Sowieso, Liev Schreiber, ook een heel goede acteur. Nee, maar het wordt soms goed gedaan, maar het is vaak ook de mond. Dus het moet niet veel... Ja, ik zie vaak aan de mond dat het niet klopt. Ah ja, dat is zo heel plastisch dan zo. Ja. Ja, de mond is blijkbaar heel moeilijk. Er zitten ook heel veel spieren in. Dat is ook heel staan om een snor weg te... Ja, what the fuck, gast. Superman. Het is waar dat het de mond is, omdat er eigenlijk geen spieren zitten in de bovenlip. Ah, zie, kijk eens aan. Die beweegt alleen door de andere spieren in het gezicht te bewegen. Ah, ja. En dat is iets dat ze op een of andere manier... Nog niet onder controle hebben. Toch niet helemaal. ...proberen om expressies op te tonen en eigenlijk kan dat niet. Nee. Terwijl in computergames... Hey, waar eigenlijk computergames kunnen al heel hard vergelijken met films, omdat heel veel acteurs tegenwoordig ook... Ja, en ook omdat er heel vaak van die tussenfilmpjes zitten. Zo. Ja, en voor die tussenfilmpjes, die acteren dat allemaal zelf. Hè. Ja. God, dat toch al vrij goed, vind ik. Maar ja, dat zijn dan gewoon de stippetjes op die gezicht en dat wordt dan gemeten en die stippetjes doen het computer. Ja, maar ik denk dat als je het gezicht al kent en ze maken het jonger, dat we daar nog Ja, daar maar dan moeten we toch iets maken dat er niet is. Ja. Dat is een heel groot verschil. Zeg, we zijn inmiddels een uur bezig. Ja? Wat is er allemaal uitgekomen? Zullen we eens kijken naar welke nieuwe comics dat er zijn? Bij Single Issues... bij veel Marvel dat schijnt. Veel Marvel dat schijnt. Maar we beginnen met DC, zie ik. Ja, en ik ga geen spoilers geven. Maar... Er is iemand... Catwoman is dood. Er is iemand dood. Ja, hij was ook al 750 jaar. Ja, het was eens tijd dat iemand tegen ging afmaken. Eigenlijk is het... Oh. En dit is eigenlijk zo'n beetje de overgang geweest van Tom King zijn run van Batman. Op nu James Tynion IV. Of James Tynion IV, ik weet niet waar. James Tynion IV. De vierde dan? Of de vierde, ja, dat kan. Dat is misschien... Nee, zijn vader heeft misschien Het is zo'n beetje zo'n hommage, zo kennen dat? Dat iedereen van de Bat-family zijn eigen op een andere manier herinnert wat hem... Wat Alfred voor hun heeft betekent. Ah ja. Hey, ik weet nog goed dat hij met hem kont pakte. Hey? Nee, niks. Het is ook wel een heel moeilijk hommage ding, want je zit op het moment met eigenlijk, de Red Hood is nog altijd, Batman komt er nog altijd niet goed mee overeen.
En Dick Grayson is voor het moment Rick Grayson, die ook in Bloodhaven zit en eigenlijk ook zijn eigen niks niet meer herinnert. Dus eigenlijk zijn het vooral Tim Drake en zeg het eens, Damian Wayne, die hun verhaal doen over wat eigenlijk Alfred voor hun betekent. Oh ja. Dus ja, het is wel niet slecht getekend, hè? Nee, het is heel schoon gedaan. En dat is gewoon ja, tussen one-shotje voor de Batman-liefhebber. Ah, het is een one-shot, het is niet een... Het is niet dat dat een mini-reeks gaat zijn. Batgirl zit er bijvoorbeeld ook bij. Het is echt de nauwe Bat-family die even zo gewoon reminissen. Maar Alfred is dus dood, blijft hem dood? Waarschijnlijk, voorlopig nog wel. Maar... Ah, nee, deze comic is voor Bo zelfs. Hij is voor een ingeblikt podcast. Bo, dit is de jouwe. Bo, je hebt maar rapper uw comic moeten komen halen. ik heb hier een comic geloosd. Mooi Bo, zo. Graag gedaan. Dank je wel. Oké. Een roodje eraf. Goed. Oh. Een ander ding dat eigenlijk ook een beetje vergelijkbaar is. Ja, dat vind ik heel vergelijkbaar. Zo kan het nog lang duren, hè. Ah ja. Superman Heroes. Er is iets gebeurd met Superman. Hij is geen hero niet meer. Jawel, je ziet het eigenlijk aan de titel. Brian Michael Bendis heeft er eigenlijk voor gezorgd dat Superman zijn identiteit heeft prijsgegeven. Dus hij heeft een Iron Man keer gedaan. Ja. Of ja, een Spider-Man in Civil War. Een Spider-Man is er gewoon. We krijgen dus echt nu een verhaal... Dat is wel goed eigenlijk, hè. Echt? Dat je dat na 80 jaar... Wat? Ja, nee. 100, na 100 jaar... Ah, ze mijn bril op... Ja, nu zie ik het. Uiteraard, in de comic Plastic Man mocht er echt wel... mocht er inderdaad wel een opmerking over van... Ja, veel mensen zeggen dat ik op A trek, want ik heb ook een bril op en een krulletje. Maar ja, dat Plastic Man is ook eigenlijk een beetje de Deadpool avant la lettre. Hè? Dat was een comisch figuur die ja, heel plastisch was. Hè? Plastic Man, hè. Ook wel heel tof getekend. En ze hebben dat echt... Er zitten meerdere tekenaars aan of zoiets. Ja, in het midden is veranderd. Elke stuk wie als zijn eigen er goed of slecht over uitlaat, is een beetje een andere tekenaar. Er zit een hele goede tekenaar op het stuk van Batman trouwens. En Batman vindt het geen goed idee. Ja. Ja. Batman vindt helemaal geen goed idee wat dat hem doet. Nee, ja, nee. Ik ga deze lezen. Is dat een one-shot ook? Dat is ook een one-shot. Hey, is dat voor iemand bedoeld deze? Nee, dan, dan neem ik die mee. Nee, daar heb ik er nog van liggen. Dus en to be continued in Superman Villains. Voilà, het gaat over... Deze Superman Heroes. Dus ja. Deze waar eigenlijk de helden erop reageren. En de helden zijn voornamelijk... even de Justice League, maar allemaal zo in één kadertje. Zo. Iedereen ja, dat vind ik, dat heb ik graag. Dat is ook wel typisch Brian Michael Bendis. Ja, hè? Ja, dat doet hem heel graag. Tom King doet dat ook. Hè? Tom King heeft dat ook gedaan. Ja, ja. Met het stuk van... Dat is deze. Ja, voilà. In dingen zit daar ook, hè, dat zit er eigenlijk al in de eerste Who Killed Retro Girl. Dat ze aan iedereen gaan vragen. Powers. Ja, in de eerste letterlijk het eerste boekje van Powers zit daar ook. Dus dat bestaat ook. Dat is tof, echt voor de Superman liefhebbers. Gaan we zien ja, hoe iedereen er eigenlijk mee omgaat. En de meningen zijn echt verdeeld. Samen met Lois Lane hebben ze het beslist om het te doen. Nee, dat maakt haar, van haar wel een target. Ja, of juist niet. Hè. Is de vrouw van de sterkste mens in het universum een target? Denk dat niet. Hè. Dat is zo net een beetje de... Nou, het is in ieder geval een frisse... Alright, hier. Met, dat is ook een cool plaatje. Ja, voilà, dat er met Jimmy Olsen... Met Jimmy Olsen. Het stuk met Jimmy Olsen, van zeg, vinden ze er oké okay mee? Want hij is zijn eerste maat. En Jimmy Olsen zegt op een gegeven moment, jongen, ik kan het al lang doen. En hoe? Want Jimmy Olsen is niet per se de slimste. Maar hij zegt, er zijn twee mensen die mij Jim noemen. He, is het oké, okay, Jim? Is het goed, Jim? En er zijn maar twee mensen die mij Jim noemen. En toen had ik het teur van, ja, misschien zijn die twee mensen ook maar één mens. Ah ja. Alright, dus dat is wel goed gevonden. Echt een leuke... Ik vind het cool dat je dat bedenkt van, misschien moeten we dat eens doen. Ja. En de zo voor de hand liggend. Ja, en de namen die erop zitten, hey, Brian Michael Bendis, Matt Fraction, Greg Rucka, ja. Jody Houser. Dat zijn allemaal wel grote namen. Dus zijn toffe mini-verhaaltjes over eigenlijk de reacties van de helden. En dan gaat er inderdaad, gelijk dat je gezien hebt, nog een deel komen dat er een... Ja, ik heb het al het einde al gespoilerd, maar dat is niet erg. Ja, van Jimmy Olsen. Maar er is ook een heel leuk stuk dat Lois Lane dat ook zegt. Van, we hebben een hoop fanmail en we hebben ik heb wat mensen het laten uitsorteren van fanmail van mensen die blij zijn.
mensen die natuurlijk kwaad zijn en mensen die effectief iets vragen. En dan liggen dan gigantische bergen. Dat gaat vooral maar een minuutje duren en dan heb je alles gelezen en uitgesorteerd naar belang. En hij zegt, ah ja, oké, okay, ja, ik zal er eens aan beginnen. Dat is weer veel werk voor mij. En hij zegt, oh, wacht, kijk even closer. En dan blijkt dat allemaal fanmail voor Lois Lane te zijn. Van, hoe zit het ermee? Hoe ga jij ermee op? Ja, dus dat ja. vind ik wel goed gevonden. En hoe gaan de fans er echt mee om? De fans er echt mee om? Ja, we hadden het er net over dat alle fans van comicbooks... Ik denk dat dat wel eens nodig was. Ik weet eigenlijk niet wat een backlash erop is, maar... Ja, ik kan me ook voorstellen dat mensen die dan heel puritein zijn zeggen, ja, dat mag je nou juist eigenlijk niet doen. Ik had dat met hoe Spider-Man was... in der tijd. Ja? Ja, met Civil War. Eigenlijk nou, ik had van, oh fuck, hoe gaan ze dat nu weer terugdraaien? Ze gaan het terugdraaien. Dit ook, hè. Ze gaan het terugdraaien, hoor. Tuurlijk, er is niks zo plezant. Dus hoe gaan ze dat weer terugdraaien? Bij Spider-Man heeft een fucking deal met de duivel gemaakt dat ze het terug hebben gedraaid. En uiteindelijk is die deal ook weer een beetje teruggekomen, want uiteindelijk is hem terug samengekocht met Mary Jane. Hè. Dat wel. Maar, Otto Octavius heeft die deal overgepakt en is zo terug naar het lichaam van Doc Ock gegaan. Ja. Dus Superior Spider-Man. En... Ja. Nee, maar dus dit gaan ze ook weer terugdraaien. Tuurlijk. Dat is wel jammer, inderdaad. Maar ja, en ook wel weer het goede. Af en toe kun je ze toen dat blijft plakken. Af en toe. Maar je kunt dat niet elk jaar doen. Gelijk ook, om nog iets stom te zeggen. We zeiden juist van, ja, hoe zit dat met de ouder worden? Of met zoveel ervaring? Ja. Ik denk dat superhelden ook maar 10 keer trager oud worden dan wij. Ja, maar dat is, ik bedoel, Siska Wiska ook niet. Hè? Dus dat, ja, voilà, op 10 jaar tijd worden die misschien 1 jaar ouder. Ja. Die hebben wel heel drukke jaren. Er gebeurt heel veel in een jaar van een superheld. Maar... Nee, ik denk dat dat zoiets is. Ik denk dat je echt met 10 jaar moet rekenen. Dus Superman is op 80 jaar 8 jaar ouder geworden. In mijn ogen, dat is mijn regel. Ja, dat kan wel iets van zijn. Voilà. En af en toe in de toekomst alle en films van Superman. En je bent als kind en je hebt de filmserie van Superman en je weet het. En dan koop je, en dan over een jaar, en dan lees je een stripboekje, dan koop je je eerste stripboekje. En dan blijkt, iedereen weet toch dat Clark Kent Superman hetzelfde is. Ja, dat zal weer in de korte in hout staan. Ja, oké, goed. Maar het gelijk ook naar je ook, als bijvoorbeeld, om er iets stom te zeggen, in de films, ik ben er vrij zeker van als ze, denk er vanaf hoe ze het gaan aanpakken, maar het is nu al bijvoorbeeld een heel gegeven dat bij de Fantastic Four, dat Reed Richards in een baard. Ja. Hey, die is al wat ouder en die heeft een baard nu. Dus die ouder zijn hebben er vaak een baard. Ja, maar iedereen kent Reed Richards. Maar jij hebt je ook al zeker 3, 4, 5 maanden niet geschoren. Nee, voilà, en dan heb ik net 1 centimeter, zodat ik een beetje... Zoals schattig, je lijkt een beetje op wie je lijkt. Oh, Green Arrow. Lijkt op Green Arrow. Die is een foto van Green Arrow. Ja, ja. Goed, volgende. Volgende. We zijn te veel aan het lullen, het is jouw schuld. Ja, het is plezant. Er is een vervolg op Deceased. En deze krijg je hits op je grinder? Ik weet dat niet wat dat is. En dan noemt Deceased Unkillables. Weet je nog dat ik iets over Deceased heb gezegd? Weet je nog wat Deceased is? Ja, dat was Marvel Zombies van DC. Ah, goed zo. En het coole, ik let soms wel op hoor. Het coole is, deze eigenlijk... Het vervolg op Deceased, en dat gaat over wat dat er eigenlijk... Huis. Wat dat er gebeurt met de slechterikken die zijn achtergebleven. Want op een gegeven moment zijn de superhelden gewoon van de aarde... het bietje dat nog overschoot, is gaan lopen. Ah, ja. En in deze comic hebben ze dat ook, maar dan daar worden wat slechterikken geïntroduceerd die het mogen doen. Ook heel leuk, want altijd met Deceased maken ze ook heel gewoon variant comics. Ah, ja. Dat is dan deze beschadigd exemplaar dat ik dat mag je hebben van mij. Medisch leven. Nee, maar ik heb het niet gevolgd. Dus er is een heel cool stuk in deze. In die nummer 1 is dat de Red Hood op een gegeven moment Jim Gordon gaat redden. En op een gegeven moment vindt hij het lijk van de Joker. En dan zeggen ze, Joker is dood, we zijn vet. En dan heeft hij wel zoiets van, wacht, een momentje. En om een of andere reden vult de Red Hood de Joker op de motterkap van de Batmobile hangen. En een andere, Jim Gordon, hey, wat voor een zot zijn jij? En andere, ja, maar nee, dat werkt voor mij heel therapeutisch. Laat me maar even doen. Want ja, hey, Red Hood is in de tijd bijeengeslagen in Drake. Jason Todd is bijeengeslagen door die crowbar. Dus dat hebben we hier. Dus dat is wel, het is even goed geschreven als de originele DC. Dat maakt het wel heel ziet graag. Er ook wel goed uit. Ja, het is weer heel cool, hè. En hier, ja, zonder spoilers te geven,
ja, deze stuk van Deathstroke. En je ziet dat dat nog heel vroeg productieproces is, want er wordt nog geen... Nog geen tekstballonnen in. Nog geen tekstballonnen in. Maar er gaat een hoop volk uit een huis lopen en blijkt dat dat huis uiteraard vol met de zombies, de soort van zombies zit. Ja. En ja, wat er verder gebeurt, kan ik niet laten zien, want dat kan ik wel lezen, maar dat zijn een beetje spoilers. Maar een hele coole comic, echt weer, ja, dat is breinloos vertier van zombie gewijs. Wat gebeurt er met bekende figuren dat we hebben en hoe gaan ze ermee om? Deceased. Leuk. Een Killables. Er is weer iets nieuws uitgekomen onder de, een beetje de moderne Vertigo, zullen we het maar noemen. Black Label. Van DC, de Black Label. En eigenlijk dan daar weer een onderverdeling van zijn de Joe Hill, de Hill House Comics. Ja. En dat is zo Joe Hill zijn onder uitgeverijke, zullen we wel zeggen. En dat zijn allemaal horror comics. En deze noemt The Plunge. En The Plunge... je ziet nog niet heel veel in de Ian, maar het gaat er een beetje over dat er de doei terug tot leven ontkomen zijn en dat blijkt op Antarctica te zijn. Zombies? Nee toch? Een soort van zombies. Oei, ik heb geen fysiek exemplaar hierbij voor u om... Die Stuart Immonen. Immonen, ja. Dat is wel... Wacht, ik zal eens iets laten. Ik zal wat interior artwork laten zien. Dat is toch wel goed, hè? Nee? Het is wel leuk getekend. Dus je ziet dat dat heel hard in die comic-stijl is. En het begint ook echt met... Op Attu Island, dat ligt blijkbaar bij Antarctica. Ja, allemaal dode squids. Stranden. Nee, heel groot. Ja, ja. Blijkt dat er nog altijd octopussen zijn die heel diep in de zee leven, die best wel groot kunnen zijn. En dan komt er een tsunami. Dus heel het spel wordt aangevallen. En door die tsunami, door die beweging, is er een boot vrijgekomen. En die boot die stuurt een distress call uit. Maar die boot is al 40 jaar verdwenen. Dus vragen ze hun eigen af, wat dan komt dat in de stress call? En dan moeten ze gewoon kijken wat er aan de hand is. En meer weet ik ook nog niet, want zo eindigt de comic dat ze Het boeit jou wel dus. Het boeit me wel, Joe Hill is goed geschreven. Ja. Joe Hill schrijft het zelf en dat leest heel aangenaam. Je leeft mee, er is een bedrijf dat eigendom is van die boot. Maar omdat ze officieel die boot nog niet mogen gaan zoeken, want het ligt meer bij Rusland. En als ze moeten wachten op de red tape en dergelijke, gaan ze onder zo een klein bedrijfje van mensen die afval baggeren en zo, gaan ze in dienst nemen om dat te gaan zoeken. Ja. Dus best wel cool, leuk alternatief comics. En dat zijn zo de dingetjes bij DC. Ah ja. Bij Marvel, ja, eigenlijk dat gezegd, 100.000 nummertjes één, dus ik kom er heel snel over. En zoveel is een eindmijn. Waarom dat dan nodig is, ja, ik weet dat niet. Ah, het is gewoon, maar het is wel echt een nummer één, want er staat geen legacy-ding onder. Ja, maar ze doen dat heel graag, dat ze het in het groot een nummer één noemen. Dat is een one-shot. Maar dat is weer, ja, nee, het is een miniserieke van 5. Maar op, werd er zoveelste een eindmijn. En het is nog altijd... Eindmijn is tegenwoordig officieel echt Scott Lang. Hè. Het is niet dat dat nog ergens dingen is. Zeg het eens. Hank Pym? Nee. Nee, het gaat allemaal over Scott Lang, die weer een avontuur heeft. En hij wordt klein, hij wordt groot. Hij wordt gemiddeld. Nee, ja, ik had het ook... Het kon me echt niet boeien. Nee. Aan het einde staat er een preview van Strange Academy en dat vond ik eigenlijk al gelijk een stuk leuker. Ja, ook omdat daar geschreven is door Scott Young en Humberto Ramos. Ja, voilà. En dat is, het valt heel hard op met Marvel dat ze die een intro, die een exclusive van Strange Academy, we zijn hier vorige moment zelfs ook al tegengekomen. Ook al over eens geweest, hè? En ja. Ze steken die echt in de slechte titels. Is dat? Dus ik heb zo het gevoel dat ze ook zelf weten van, oh, deze gaat niet marcheren. Weet wat, we zullen er al een exclusive preview van Strange Academy bij insteken en dan koop het misschien wel. Dus dat zijn bold statements dat ik hier maak, maar dan heb ik zoiets van, die uitgevers weten begot zelf. Als jij een bold statement wil maken, dan doe je dat gewoon, jongen. Die uitgevers weten gewoon zelf dat dat niet goed is en steken ze daar nog eens iets extra bij. Spider-Woman. Spider-Woman komt er niet uit. Daar kijk ik dan naar uit, hè? Naar Spider-Woman. Ik ben wel fan van Spider-Woman. Alright, genoeg ook, over... Ook toen ze zwanger was? Tuurlijk, ja. Okay. Ja, wie denk je dat de vader was? Ant-Man 1, that happened. Ja. Iets anders leuk, maar ja, dat is
Ze doen alsof dat de eerste keer is, maar dat is ook al eens een huwelijk. Ik heb daar een Funko Pop van. Wat? Van? Ik heb een Funko Pop van. Spider-Man als Spider-Hulk. Spider-Hulk. Dat is nu, we zitten in het Immortal Hulk tijdperk. Ik weet niet of jij iets weet van Immortal Hulk? Geen kloot. Immortal Hulk is eigenlijk echt zo de Hulk. Wil deze wel eigenlijk. Is een Hulk als dingen, hè. Dat gaat slecht zijn, hè. Het is slecht en ik heb er ook geen meer over. Is deze voor iemand bedoeld? Ja, dat ga jij nooit niet weten. Waarom niet? Normaal hangt er dan zo'n papiertje achterin. Nee, de Hulk is hij is meer sentient, hè? En hij komt enkel maar boven s'nachts. Dus hij heeft echt zo een... Waar is de piemel? Ja, maar dat is een stuk waar hij eigenlijk... Hij heeft geen kleren aan, maar er hangt, maar bungelt niks. Hulppiemel. Wacht, misschien kan ik het iets groot laten zien op het scherm. Nee, want het is achterin het boekje. Het is achterin het boekje, helaas. Nee, het komt erop neer dat er door bepaalde... iemand, ik kan niet zeggen wie, maar er is op een gegeven moment iets gebeurd waardoor dat een Hulk niet meer in Bruce Banner zit, maar over is gegaan op Peter Parker. Ik zal eens vertellen hoe het gedaan is. Oh nee, ik kan het niet zien. Nee, ik weet het wel. Deze kan ik maar niet kopen, want deze is voor iemand bedoeld. Nee, ja, klopt. We moeten niet te veel mee te liggen te koop lopen dat dat voor iemand anders bedoeld is. Dat is voor iemand bedoeld? Ja, en ik heb die ook wel gewild. Nee, ik vind het gaaf. Kijk eens aan, Peter Parker of Spider-Man. Ja, gaaf. Vind ik gaaf. Dit is wel een mooie cover. Ja, dat is. En ik vind dat gaaf dat je covers hebt. Dat ik vind, nou, dat koop ik. Dat is een gaaf cover. Ja, het is de one-shot. En het leuke eraan is dat... Kun je die nabestellen? Nee, want die is ontzettend populair. Is verkocht. Je bent een lul. Ik wil dat. Klein beetje aan Bres hier op de podcast. Ik wil dat. Sorry. En dat gaat over... Oké, okay, ja, dan koop ik wel bij de concurrent. Ik zal zien wat ik kan doen. Zucht. En ja, second printing. Er komt heus wel een second printing van dan. Ja, waarschijnlijk. Ja. Maar dat is niet hetzelfde. Ja, voor mij wel hoor. Dat moet ik doen. Okay. En ze gaan eigenlijk uitzoeken hoe ze eigenlijk de Hulk terug in de Bruce Banner krijgen. Er komt zelfs een gegeven moment een discussie van, ja, wil het eigenlijk wel? Ah ja. Want ik ben degene met great power en ik kan die responsibility misschien wel aan, maar Bruce Banner is in een gegeven moment, nee, ik zal het wel doen. Maar is het nu slecht of goed? Ik vind hem, wauw, gemiddeld. Hij is niet super goed, maar hij is... Hij is wel populair, blijkbaar. Ja, ja. Het is gewoon een leuk manier van doen. Ja, dat is toch een soort what-if? Ja, zoiets. Het is gewoon even tussen de... Een zeer goede cover. Zeer absoluut. Goed. Een turtle die door de cover springt. Van, ja, een beetje de turtle. Ja, puur door de masker is dat een turtle. Ja, maar een beetje, lijkt een beetje de turtle. Geen turtle. Iets anders leuk. En dat stikt klaar in uw bakje. Nou, maar dat heb ik de eerste deel heb gelezen. Heb jij dat eerste deel al gelezen? Ah, denk dat ik. Kan. Nee? Een beetje een logisch gevolg. Dat gebeurt wel vaker. Dat die samen een comic hebben gehad. X-Men Fantastic Four. En het was ook een beetje te verwachten. Hè? We zitten nu met X-Men dat op Krakoa zit. Hè? Door, nu weet ik het terug. Ik weet weer waar het over gaat. Ik heb het gelezen. En nu weet ik weer waar het over gaat. En er is één mutant dat bij u nog niet op het eiland zit. Namelijk? Dat is natuurlijk de zoon van Reed Richards. Zeg het eens. De Rietschen, hè? Zo'n zoon, hè? Hoe heet hem nou weer? Ik kan het honderd keer zeggen. Franklin Richards. Franklin Richards. En Franklin... Met zijn zus? Weet ik ook niet meer. En zijn zus heet... Dat is een goede vraag. Ik heb het echt gelezen. Maar goed. Maar het is heel plezant. Ja. Omdat ze inderdaad... Ja, ondertussen is Franklin Richards en zijn zus Susan. Nee, dat is Sue Storm. Dat is zijn moeder. Maar zijn zus die zijn ook wat ouder geworden. Hè, omdat die een paar jaar in de ruimte hebben gezeten. Ja. En... dus het gaat er eigenlijk ook wel wat over dat hij ook meer zijn eigen beslissingen zou kunnen nemen. Valerie, hè. Valerie dan. Dat hij wat meer zijn eigen beslissingen kan nemen. En dat er echt over recht gevochten tussen de Fantastic Four en de X-Men. Ja. Om eigenlijk Franklin bij hun te krijgen. Ja. Het probleem met Franklin is wel dat zijn krachten, want hij is een Omega mutant, hey, Omega level. Maar zijn krachten zijn aan het verminderen telkens dat ze... Ja. Juist. Een nieuw innovatie. Als je iets doet, gaat eraf. Ja. Alsof je een soort batterij hebt, zeg maar. Ja. En dan wordt er ook een gegeven... En gaat hij niet dood als het helemaal op is? Waarschijnlijk. Ja. Maar er is ook een heel leuk verslag in van Reed Richards, dat hij eigenlijk een beetje bezig is over, ja, er moet ergens een god source zijn, waar superhelden hun krachten vandaan halen. Hè? God power. Want iedereen leeft gewoon, eet gewoon zo'n bokus, gelijk een gewone mens.
Maar een gewone mens kan daardoor rondwandelen en doen. Maar een superheld kan wel een bus over zijn kop smijten. Dus die zullen ergens een bron hebben waar die iets meer kracht vandaan halen dan een gewone mens. Ah, ik dacht dat het weer bijna half uur was. Okay. Nee, nou, ja, nee, ik vond het interessant en leuk. Het is interessant, goed geschreven. En je weet ook niet precies bij wie je vindt dat, want ja, hoort hij daar bij zijn familie? Ja, maar ja, hij is ook een... ja, en misschien dat zij wel het probleem wel kunnen oplossen. Ja, want er is op een gegeven moment ook een discussie tussen Franklin en The Thing, Ben Grimm. Ja. Dat die ook over hebben van, ja, Mette, is die straf dat hem alles wel opgelost krijgt, Reed Richards? Maar behalve niet. U en mij. Ja, klopt. Ja, en dat Ben Grimm echt wel Reed Richards verdedigt bij, oh, wow, wow, hij doet altijd wel goede dingen. Ja, en er zit ook een fantastische cliffhanger. Ja, dus... echt heel goed. Ja, ik vond ook absoluut. Ja, dus dat is toch niet zo slecht dan? Nee, dat is een heel goede ja, maar nu hebben we wel al twee redelijk goede. Ja, Marvel's. Ten opzichte van één en twee. En één slechte, dus het de is... weegschaal is nog positief. Ja, maar het is gewoon veel, hè. Wat heb je nog? Wacht, misschien voor zij die misschien nog geïnteresseerd zijn. De binnenkant is ook nog altijd Terry Dodson. En dat ja. is wel... Ja, die tekent heel leuk. Ja, dat is zo. Eens kijken wat ik hier... Ah ja. Dat is, ja, die tekent heel leuk, hè. Die kan schoon grieten tekenen. Is die opgevallen? Nee, is die opgevallen? Die kan. Oh, ja. Dat is leuk, hè. Dat is gewoon tof. Ah ja, Kitty Pryde, Kate Pryde tegenwoordig. Ja, die wordt ook ingeschakeld, omdat hij ook een bijzondere... Nee, die wordt ingeschakeld, want die heeft... Een bijzondere band met Franklin. Ja. Maar zie, je kan gewoon schoon vrouwen tekenen. Ja, en aan het einde gebeurt er ook iets en dan gaat het ook een beetje over ouderschap. En wat zou je doen om je kind te beschermen en shit. Ja, ja. Dat is kei interessant. Ja, we moeten dat uitleggen zonder te spoilen, maar Reed Richards doet iets wat je misschien als ouder wel zou doen. Zelfs maar een niet Black Mirror, se... dat is wel zo'n Black Mirror episode. Dat je misschien te veel doet, dat je bij iemand een chip implant om mee door die ogen te kijken. Ja, nu heb ik gewoon gespoilerd hoor. Nee, dat is wat er gebeurt in Black Mirror, hè. Ja. Dus dat je mee door iemand zijn ogen kunt kijken. Ja, of is het door zijn ogen of is het iets met zijn... Ja, maar in ieder geval die moeder en dan die dan te veel... Ja, voilà, het is een beetje dat van... Voilà, dat verhaal zit er ook nog eens doorheen. Ja, als je uw X-Men kent en hoe Krakoa werkt, is het wel interessant als je ziet hoe Reed Richards zijn eigen erop voorbereid had met Franklin Richards. En meer kan ik niet zeggen zonder te spoilen. Ah ja, oké. Okay. Iets anders dat is uitgekomen. We zitten weer sinds januari met een nieuw Star Wars tijdperk. Het zijn alle Star Wars, we zijn weer terug opnieuw begonnen. Nu zitten we met een Darth Vader, die inderdaad net, na The Empire Strikes Back, on Luke vertelt hij dat hij zo'n paar is. Ik ben je grootmoeder. Ik ben je vader. Ja. Spoilers, voor zij die dat nog niet wisten. Wat wel heel knap is dat je eigenlijk een beetje, wat er in de vorige twee films gebeurd is, en in de prequels wordt een beetje gebruikt. Hij komt echt terug op Tatooine terecht, bij de... Boy. Bij de huis van... Het huis van Uncle Ben en... Nee, maar ook van Shmi. Van zijn moeder. Ah ja. Zijn moeder heeft er ook gezeten. En dan zie je in flashbacks... Ah ja. In flashbacks, Shmi Skywalker, dat hij daar... dat zijn dan die ouders, die onkel en tante, Luke Skywalker hebben. En hij herinnert zijn eigen dat allemaal. En hij heeft ook zo'n... Ah ja, we zijn met Darth Vader bezig. Sorry, ja, ik was even in de markt. En hij heeft ook een analyserobot die dat allemaal mee uitzoekt. Want dan zie je bijvoorbeeld ook, die analyserobot. Amai, zeg, de kerel die hier gewoond heeft, kon goed met robotten om. Maar ja, wie kon er goed met robotten om? Dat was... Luke Skywalker. Dingen. Anakin Skywalker. Ah! Anakin Skywalker is C-3PO gebouwd, dacht ik. Juist, ja. Dus hij ziet dat hier allemaal, dat hij herinnert zijn eigen dat huis op twee verschillende manieren. Zowel dat hij erin opgegroeid is, als dat ze hem daarna terugkomt en er... Dat is niet hetzelfde huis waar Luke Skywalker gewoond heeft, nee. Blijkbaar wel. Ola, die ziet er niet zo goed uit. Blijkbaar wel. Ah. Dus dat hangt allemaal al niet aan. En je ziet ook echt zijn herinneringen van hoe iedereen doodgaat. En hij gaat eigenlijk op zoek naar iedereen die ervoor gezorgd heeft dat Luke Skywalker eigenlijk in zijn ogen een zwakkeling is. Ah, zo. Dus dat is wel knap gedaan. Zit er wel, dus redelijk goed tegen met een paar minderen. Ja, inderdaad. En uiteindelijk zijn er nog altijd wel een paar mensen die zo... Je kan zien van, iemand alleen, we gaan die aanvallen, maar het is Darth Vader, oh nee.
Een beetje een slechte keuze. Ja, maar ja, dat weet je natuurlijk niet op voorhand. Maar dat is ook een goede nummer 1, maar dat is dan weer Star Wars vooral. En dat bezien ik niet echt als de Marvel Comics. Ja, dat telt dan niet. En Greg Pak, die schrijft. Die doet wel zijn best. Ja, dat is een goeie, dat is een goeie. Iets anders waar ik, ik reeds voor gewaarschuwd... Waar moet jij nog blagen? Want ik heb het meestal eigenlijk wel gezien. Iets anders waar ik, iedereen voor gewaarschuwd heb... Deze is van Sam van Rolls, deze. Is, Sam? Go your way. Stop it. Deze moet ik ook doorgeven. Dat was de plunge. De plunge, jee, tof. Gwen Stacy in. Nou, iedereen... Er was echt vraag naar. Veel mensen zeiden... Wanneer komt er nou eindelijk eens een Gwen Stacy 1? Nou... Dames en heren, hij is er hoor. En Gwen Stacy 1. De avonturen van Gwen Stacy. De avonturen van Gwen nog Stacy. Nog voor. Kleed je was. Gwen Stacy aan. Waanzin, het is echt voor. Waanzin. Ja, het gaat echt over. Jawel. Zo is ook. Zonder kleertjes. Kleertjes. Ja. Hopla. Plak dit op een stuk karton. het gaat echt over. Het is goed gelijk dat ze het zeggen. Waarom is dat nodig, hè? Learn the never-before-told origin of Gwen Stacy. De origin, ze was geboren door uit haar ouders, toch? Top of her class, daughter of the police captain, en, as her friend Harry Osborn calls her, the beauty queen of Standard High. Dit is, kijk, dit is natuurlijk gewoon Marvel die hoopt wat meisjes aan comics te krijgen. Ja, maar het is ook zoiets van... Dit is de Tina van Marvel. Het ding is ook, wat is die fascinatie met Gwen Stacy? Dat blijft maar komen, hè. Elk jaar is er wel iets. Nu is ze is wel de eerste bungee jumper. Zonder bungee. Zonder kabel. Zonder kabel. En zonder happy ending. Ik vind het nog wel leuk getekend. Het is lolle, het is getekend voor... Het is bedoeld voor meisjes. Ja. Dit is Tina, of hoe noemt die meisjesreeks... Sabrina? Nee, whatever. Met die Veronica? Nee, je zit in comicboeken, denk ik. Ik zit in slechte leesboeken. Maar... Teenie. Ja, Teenie. Voilà. Dit is de Teenie van Marvel. Ja, dat zal zoiets. Gwen Stacy. En dan kun je er aankleden. Ja, en dan... inderdaad. En blijkbaar... Oh, ze komen wel super slecht rieken. Deze zijn zo de dingen. Hoe noemen ze? Je hebt die mannen... Dat zijn de slechteriken. De slechteriken. Wow. Ja, ze kuste ook. En ja hoor. En haar vader. Ja, gespeeld door Dennis Leary. In de film. Nee, ja. Gwen Stacy 1, die is er. En nobody cares. Goed. Ja, voilà. Daarom. Nee, voor alle tienermeisjes. Gwen Stacy, voor dat ze samen was met Spider-Man. Ook iets wat niet nodig is, maar wat ze dan ook weer doen. Is dat, ja. Dan kreeg Nebula ook in eerste comic. Dat heb ik meegenomen, maar dat heb ik nog niet ingekeken. Ja, ik vind ook een mooie cover. Dat is ook zoiets omdat dat weer nodig is na dat Gamora populair is geworden. En Thanos was al populair. Ja, maar ik vind haar leuker. Plus, die is van Doctor Who. Nebula. Ja. Doctor Who wordt... Nebula wordt gespeeld door Cary Grant. En die speelt in Doctor Who. En in Jumanji. Nou, ja. Dus, ik vind haar heel knappe mevrouw. En... Dat is wel een robot die ik zou neuken, dus ik ben wel mee. En nu als dat praak opzet misschien. Nee, kaal ook. Ik had vroeger ook iets van Sinead O'Connor vroeger. Hè. Ik vind dit wel iets hebben. En het is ook wel goed getekend. Ja. En het is wel leuk. Ik ben niet tegen dit. Nee, ze is hier ook weer zo echt typisch anti-held toestanden. Het is een beetje de Darth Vader van de Marvel Comics. Oké, voilà. En ik vind, het is een goede cover. Ik vind wel dat ze goede covers maken. Ja, dat wel. Daar trekken ze echt wel de aandacht mee. Maar dat is ook weer gewoon puur omdat... Kijk, dit is geen goede cover. Sorry dat ik het zeg. Maar toch is het op mijn aanraaien of op mijn nutleg. Pak hem wel mee. Ja, ik wil het wel lezen. Maar het is geen goede cover. Nee, dat is... Dit is een goede... Nee, maar kijk, de allerbeste cover tot nu toe is natuurlijk deze. Nee, ik vond die van Darth Vader ook heel goed. Maar die van de Hulk, kijk, dit... Ja, dan koop, dit is... Teenage Mutant Ninja Turtle. Als mijn 8-9-jarige zelf, en die zit redelijk dicht tegen mij aan, die koopt dit. Ja. En dit niet, koop je niet. Nee, dit is misschien beter, maar dit is leuker. Dat is waar. Oké, goed. Goed. Sorry. Oké, volgende.
Dat hebben we, dan hebben we nog, wacht, ik ga deze over, ja, ik ken hem even zelf. Nee, doe maar gewoon, we zijn er toch bezig. We zitten ondertussen de dingen, Johnny Storm zit in de hel. Nee, wat zeg ik, Johnny Blaze. Ik wou dat zeggen. Spirits of Ghost Rider, dat gewoon weer allemaal one-shots zijn van allemaal mensen die met de Ghost Rider te maken hebben. En die ja, ook iets met de hel te maken hebben, hè? Want Johnny Blaze zit nu als koning in de hel. Maar ik heb hem er niet tussen steken. Dat vind ik niet zo'n goede cover, sorry dat ik het zeg. Ah, hier, jawel. En het gaat echt over, ja, dat Johnny Storm zie je het ook niet echt niet meer zitten om koning van de hel te zijn. Het was op aanraaien van die Avengers dat hij dat moest doen. En hij wordt continu aangevallen en Lilith is blijkbaar een van de mensen die wel misschien Queen of the Underworld wilt worden. Ah ja. Is wel tof, maar ja, dat is weer zo'n typische one-shot om meer Ghost Rider om de man te krijgen. Jack O'Lantern, ja, nee, ja. Het is wel bijzonder getekend, vind ik. Sorry. Ja, ook zo'n typisch comic bookie onze. Oh, is wel tof. Is tof dat je een Ghost Rider fan bent, dan zijn ze nog wat meer blaze om te promoten. Dat is niks voor mij, maar de, ja, oké. Okay. Eentje waar jij misschien wat meer uitleg over kunt geven, vind ik altijd tof, is deze. Heb ik nog niet gelezen. Nee. Maar Machine Man is oorspronkelijk door Jack Kirby uitgevonden. Ja. Jack Kirby heeft een hele bijzondere reeks gemaakt die nooit is heruitgebracht. Dat is heel bijzonder. Dus 2001 A Space Odyssey, iedereen kent die film. Ja. Jack Kirby heeft daar de verstripping van gemaakt. Oké. Okay. En die is uitgebracht in een soort groot formaat, die bezit ik. En dan is er een tiendelige reeks over 2001 A Space Odyssey, die een beetje dezelfde verhaallijn volgen van het begint met oermensen en dan gaan we de toekomst in. En dat waren een beetje los van elkaar staande verhalen tot, ik denk, 5 of 6. En dan heeft hij Machine Man uitgevonden. En die komt daar dan in. En dan is dat ineens, en dan hebben ze, dan is dat gestopt op 10. Maar die 10 issues van 2001, getekend en geschreven door Jack Kirby, zijn nooit in trades uitgebracht. Ja. Dus ik heb die dan uiteindelijk, die vind je wel redelijk makkelijk hoor, op de interwebs. Maar die zijn niet dingen. Okay. Terwijl dat is de meest rare, typische Jack Kirby, ik doe iets in de ruimte. Maar dit was een populair personage. Machine Man. Wat is er zo bijzonder aan Machine Man? Wat is eigenlijk de essentie van Machine Man? Hij is een robot. Hij kan, ja, het is Mr. Gadget. Ja, dat is eigenlijk Mr. Gadget. Inspector Gadget. Eigenlijk op neer. Dus ja, zo, dat is hij. Ja. En, maar het is wel, en dit is dan Machine Man 2020. In de, met die Iron Man tie-in. Ja, dit is eigenlijk een beetje een, ik ga niet zeggen een event, maar even een periode waarin dat de AI's weer opgekomen zijn. En daar gaan van LMD's, live model decoys, naar alle robotten, gethematiseerde dingen. Die gaan allemaal in opstand komen en dan gaan we naar een hoogtepunt nog gaan. We hebben dat nu met Machine Man, we hebben dat nu met Iron Man. Ja. En de Arno Stark, vorige keer hebben we het daar over gehad. En daar zijn we een beetje nog een ding. En Machine Man doet er wel wat in mee. Ja, dit zijn wel vier losse dingetjes. Ja, deze mini-reeksje. Maar Machine Man zit er een beetje tussen. Hè. Die heeft ook... Een beetje... Twee losse dingen, ja. Die is niet per se voeling voor de mensen, maar hij heeft wel een beetje een... Hij heeft wel een menselijk gevoelens, ja. Menselijke gevoelens. Ja. Dus een beetje, ik hou wel van robots die... Data is ook van Star Trek, is ook even mijn van. Dus ik hou wel van robots die menselijk en van die toestanden... Ik bedoel, daar gaat Blade Runner tenslotte ook over. Ja. Maar ik heb deze nog niet gelezen, maar ik vind... Ja, Machine Man is wel een heel interessant personage. Machine Man is ook interessant... Is de enige reeks. Dus daarna hebben ze dat bij Marvel. Hebben ze Machine Man is een reeks geworden. En de eerste 10 daarvan. Heeft Jack Kirby getekend en geschreven. Huh? En daarna Steve Ditko. Ah, oké. Okay. Dus die hebben de switcheroo gedaan. En dat is denk ik de enige reeks die ze allebei getekend hebben gedaan. Omdat Steve Ditko heeft natuurlijk. Doctor Strange en Spider-Man gedaan. Maar dat heeft Jack Kirby nooit getekend. Nee, klopt. Jack Kirby heeft de cover. Dat van de eerste Spider-Man ooit getekend, maar die heeft nooit... Ja. De interiors heeft hij nooit... Slingerend met een mede onder zijn arm.
Hij heeft nooit Spider-Man eigenlijk getekend in het Spider-Man-boek. Daar heeft Steve Ditko voort mee gewerkt. Ja. Dus dat is, ja. Dus er zijn wel een aantal interessante, niet een klein scheetje, maar niet uit. Oké. Ja, sorry, ik heb de aflevering. Ik heb curry gegeten. Waar ik heel blij voor ben, want ik ben wel een grote Wolverine-fan, is dat Wolverine eindelijk terug zijn eigen solo-reeks heeft. Een nummer 1, zeggen ze wat ze zeggen. Ja, en hij is ook... Oh, een dikke. Hij is ook goed 3-4 jaar dood geweest. Ja. Wel vervangen door 100.000 Wolverines. Ja. Maar nu hebben we een echte Wolverine. En vanaf bladzijde 1 denk ik content, hè. Een goede Wolverine-comic. In een goede Wolverine-comic zie Wolverine af. En wat krijgen we als eerste? We krijgen al direct de Wolverine die hij afziet. Ja, ja, hij ligt uit het... Hij ligt er zo een stuk fermenteren. Van. Dat is zalig, hè. Zo moet dat zijn. Zalig! En ook wat ook altijd heel tof is dat hij niet meer weet wat dat er gebeurd is. Want dat is ook een beetje Wolverine zijn shtick. Kan wel zijn eigen terug regenereren en beter worden, maar hij vergeet altijd wat hem gedaan heeft. En iedereen dat hem kent, ligt er dood rondom hem. Dus allemaal, eigenlijk ook wel allemaal leden van, kleine spoiler, allemaal leden van X-Force toevallig genoeg. Dus dat kan daar wel iets mee te maken hebben. Maar het speelt zich eigenlijk ook af met, hij zit op Krakoa. Ja. En het probleem met Wolverine een beetje is dat, ja, Wolverine heeft wel een aantal vijanden. Hij had al chance gehad met Sabretooth, dat Sabretooth in House of X en Powers of X weer Sabretooth in het gevangen gestoken van Krakoa, diep onder de grond. En in deze is het Omega Red, die ineens door een poort binnenkomt. En ja, Wolverine voelt zijn eigen niet op zijn gemak, op het feit dat er eigenlijk zowel goede als slechterikken samenleven op die eiland. Ja, ja. Dus hij blijft toch altijd op zijn hoede. Hij wordt aan een gegeven moment, krijgt hem dan ook de opdracht om te gaan zoeken achter... want ja, zo werkt Krakoa, voor zij die dat niet weten. De mutanten mogen apart op hun eiland zitten, want op dat eiland groeien planten die helende krachten hebben voor mensen. En zij exporteren dat dan als drugs of als geneesmiddel. Ja, ja. En natuurlijk wordt dat ook op de zwarte markt eigenlijk ook verhandeld. Okay. Zodat zij genoeg financiën hebben en middelen krijgen binnen. Maar op een gegeven moment wordt dat misbruikt en Wolverine wordt erop uitgestuurd om dat te gaan zoeken. Maar ook weer, ja, die tekenaar, ik vind het super cool getekend, hè. Het is voor een Wolverine-strip heel tof gedaan. En je krijgt altijd, het begint een beetje met een flash-forward en dan met eigenlijk het verhaal op zich. Ja, ja, hoe is hij daar terecht gekomen? Ja. Ja, ja. En hoe hij ermee omgaat, mee op een eiland te wonen, dat je al vol met mensen zit, dat hem eigenlijk niet per se moet, hè. Terwijl hij hem wel mee instaat voor de veiligheid op dat eiland. Dus een heel toffe comic. Ik lees het graag. Ik ben benieuwd. Dus weer een goede nummer 1 eigenlijk. Ja, dat wel. En ook een hele goede cover. Ja. Een goede cover. Ja, ja. Oh. Er zijn een heel aantal variants ook van Alex Ross en dergelijke. Ah, ja. Iets nieuw, omdat we eigenlijk, voor zij die goed hebben opgelet, zijn we een week vervroegd met onze Mechanica's. Ja. Was dat je idee? Dat is mijn idee. Wat betekent dat we dat nu dus... Omdat ik nooit genoeg van je krijg, Jens. Omdat we dan gewoon kunnen zeggen, deze is de Mechanicast van februari. Wat betekent dat er morgen dingen uitkomen die ik nog niet gelezen heb. Maakt mijn job wel een beetje gemakkelijker, omdat ik dat gewoon kan laten zien. Ja, morgen, nee, morgen komt het uit, maar als je dit kijkt, is het gisteren uitgekomen. Oh ja, ja, voilà. Hè, want dat gaat donderdag, gaat dat pas online kunnen voilà. Komen. Dus daarom dan... dacht ik het te doen, omdat je dan... Anders zit je in maart, heb je al één... Ja, week van maart gehad. Klopt. Want nu zitten er nog dingen van januari bij. Ja. Maar hebben we heel februari gehad. Voilà. Dus zo komt er bijvoorbeeld morgen nog een 2020 titel uit. Dat noemt dat Forceworks. Ah, ja. Dat lijkt mij dan weer een titel dat ze gewoon wat figuren bij hebben gegooid die ja. Al lang niks niet meer hebben gehad. En niet toevallig ook US Agent. Wat de slechterik gos zijn in... wat één van de slechterik gos zijn in Falcon. En in The Winter Soldier. Ja. Dus dat wordt nog een onderdeel van de 2020-reeks. Ja, wat kan ik eruit zeggen? War Machine, Mockingbird, US Agent en Quake. Die samen ook een beetje tegen robotten gaan vechten, lijkt me. Ja. Ja, niet meer, niet minder. Ben ik, Was er ooit in de jaren 80 of zo een 2020-reeks? Dat kan wel. Is het daar niet een soort verwijzing naar? Ja, want het gaat ook naar Iron Man met die radar, ja, met die, rond zijn arm.
Dat was toen. Dat tandwiel met zo'n. Ja, onze, ja, ja, die tandwielen. Ergens, ja, 80 of ja, misschien zelfs jaren 90 al. Dat zal wel zoiets kunnen zijn. Dat, ja, dat er een soort 2020, dat het daar, klopt, een soort. Voilà. Ja. Iets anders dan morgen of deze week nieuw uit is gekomen, is dan ook niet heel toevallig. Ah, right. De Falcon en de Winter Soldier. Heb je die bij? Nee, nee, die is, liggen allemaal net in de. Oh, dat is voor zoiets. Die liggen nu net allemaal vers in de bakken klaar. Die moet je op speed uitvissen. Oké. Okay. Ja, dus ook weer fanservice, hè. Typisch omdat er net een reeks van uitkomt, komt er nu ook weer een nieuwe reeks uit van over. Nee, die moet er nog uitkomen, die reeks. Ja, maar dat gewoon niet lang niet meer duren, denk ik. Ik weet, ja, we hebben natuurlijk nog geen Disney Plus. Ik denk dat ze mikken op tegen dat de reeks uitkomt, gaat een trade uit. Ja, ja. Het gaat een bundel, de mini-reeks helemaal. En ook wel heel grappig dat ze nu weer een gevecht doen dat heel hard lijkt op het gevecht van de Winter Soldier. Ja, ja, ja. Zo in een trap hal en contact tegen van die Special Forces. Ja, hij lijkt ook een beetje op de ja, hij lijkt er ook gewoon op. De acteuren, ja, tuurlijk. En natuurlijk met de kat mee. Sowieso. Iets anders wat je net nog gezien hebt, dat deze week ook uit gaat komen, dat wel cool is. Ja, dat mag ik van mij pakken. Dat dacht ik al. Iets anders dat uitgekomen, dat deze week uitkomt, is Grim Noir. En dat is weer helemaal in de trend van de noir-reeks. Je hebt, ja, Spider-Man Noir gehad, je hebt X-Men Noir gehad. Je hebt veel Punisher Noir, je hebt Punisher veel Noir. En nu komt er dan weer een Grim, Ben Grimm. Ik heb gezien trouwens in een van die boekjes dat er ook weer een Spider-Man Noir komt. Ja, inderdaad. Die zit al in single issues nu. Geschreven door Gary Dugan. En ik vind het... Is dat Superscroll? Zo lijkt het wel, maar het is Despair. En Despair is een slechterik van Doctor Strange. Ah ja. Met invloeden, alleen met nachtmerrie-invloeden. Ah, want okay. Hier, het begint ook in een nachtmerrie van hem. En dan gaat hem op zoek nog waar het die nachtmerrie vandaan komt, lijkt mij. Het is wel een kleur. Het is wel een kleur. Het is niet per se... Ja... Het heeft ook wel een heel groot Frank Miller gehalte, vind ik, wat dat getekend. Ja, ja. Zeker de cover natuurlijk. Maar speelt zich nou ook in de jaren 30 af? Ik denk dat niet. Ik denk dat het gewoon... Ah, ja. Dat durf ik niet te zeggen. Het is, dat zo te zien niet eigenlijk. Daarom, hij noemt Grim Noir. Dus het is, ja, maar Noir is Noir. Die Spider-Man Noir, al die Noir dingen, die speelt zich in de jaren 30 af. Ja, wel, ik denk dat deze probleem is. Is ja, dat het geen titel is onder de Noir reeks, maar het gewoon Grim Noir noemt, omdat dat gewoon fancy klinkt in het gedachtegang van de Noir reeks. Oké. Okay. Het is dat. Dus het is eerder een film noir, ja, met Ben Grimm. Gaaf. Ik ben een grote Ben Grimm fan. Ja. Je weet toch, in de nutteloze Jack Kirby feitjes die ik je kan op kan gooien, dat het personage is waar Jack Kirby zich het meest bij identificeerde. Omdat hij ook zo uit Yancey Street komt, of toch in ieder geval... Omdat hij ook ruwe bos en blanke pit, dus hard van buiten, zacht van binnen. Dat is toch tof dat je dat van je eigen vindt dan altijd. En ook, je hebt heel veel Ben Grimm, ik heb een Ben Grimm beeldje thuis. Waar hij zich, vroeger in de strips ook, dat hij sigaren aan het roken is. Ja, dat was gewoon hij eigenlijk. Ja, dus eigenlijk is Ben Grimm Jack Kirby. Ja, ja, zie je. Dat tot zover het nutteloze Jack Kirby feitje, 27. Dat is zo. Ik denk ook soms dat ze hem afbeelden als Ben Grimm. Gewoon dat hem ook wel wat trekken heeft van Jack Kirby. Ja. En zo wat geblokt. Een stevig mannetje. Ja, dat klopt. Ik vind het ook een mooie cover. Absoluut. Heel, dat vooral heel Frank Miller. Ja, heel Frank Miller, ja, sowieso. Dat is zo. Iets dat ook deze week is uitgekomen, en wij ook wel voor de X-Men fans. Ze noemen het terug Giant Size X-Men. Dat is gewoon weer X-Men titels zijn die zich echt op specifieke figuren uit de X-Men titels gaan focussen. Ja. Je hebt nu Jean Grey en Emma Frost, er komt een Magneto aan. Dus dat is ook weer even extra informatie over de X-Men-titels. Gewoon gelijk dat ze nu bezig zijn. Het is wel leuk dat ze Emma Frost ook eens gewoon vrouwelijk, maar niet te porno. Hè? Ik bedoel... Ze is meer Emma Frost over toe te porno gaat. Ze lijst van meer kleren aan dan niet. Ja, voilà. Dat klopt. En het is nog altijd sexy en mooi, ja, maar het is niet porno. Het is ondergoed geworden. Ja. Dat klopt. Staat op YouPorn deze. Dat ze dat wel deden. Wat? In First Class was dat dan wel met momenten. Als knipoog naar... In de film? Ja. Als knipoog naar het feit dat hij altijd... Ja, dat hij... Ja.
Ja, dus dat gaat uitkomen. Dat is ook weer zoiets dat ze moeten gaan samenwerken. Want ja, Jean Grey en Emma Frost zijn de twee grootste telepaten. Ja. Maar er zal iets zijn dat ze moeten gaan samenwerken. Waarschijnlijk. Waarschijnlijk. Voilà, dat waren de single issues van Marvel. De Other Comics in twee verschillende lettertypes. Other Comics. Ah ja, dat is waar. Moet ik eens aan de dingen. Dat is een beetje lelijk, hè, man? Ja, dus ik heb gewoon op gegoogeld en dat gevonden. Is het een vrij simpel recht toe, recht aan vooral. Dat noemt de Mijnhoef het up time. Ik kan dat doorheen lezen. Wat lees jij? Fooled up. Fooled up time. Fixed up time. Maar fixed is dat up problemen? Time. De Mijnhoef fixed up time. Oké, ik ben nu al fan van de Mijnhoef fucked up time. Ja, en het grappige is, het wordt ook om de vijf... Beverly Hills 91292. Dat is mijn 91292, is mijn klantennummer. En ik krijg eigenlijk deze hele single issue dat ik kan lezen. Voordat die uitkomt. Maar het grappige is, om de vijf bot gebruiken ze ook I fucked up time. Dus het gaat er eigenlijk ook heel simpel over. And now all time is fucked up. Ja, heel simpel hè. De kerel die als stagiair werkt en zijn professor heeft... een tijdmachine uitgevallen. Ah ja. En hij werd zo echt zo'n beetje gezien als de lowlife, want de twee andere assistenten, zijn ene ervan is zijn roommate geweest, die zelfs date zelfs met zijn ex-lief, en is door, omdat hij zijn studentenlening niet rondkreeg, is een andere gaan lopen met de pluim. Dus hij was eigenlijk degene die eigenlijk die job had moeten hebben, en hij vond er, had er niet beter op gevonden om dan degene mee te zeggen van, weet wat, hij is gewoon een weekje terug in de tijd gaan. En een paar dingen veranderen. Ah, what can happen? En blijkbaar ja, zitten we dan ineens in een alternatieve toekomst waar, ja, zeg het eens, daaronder, Lincoln nog altijd. What the fuck have I done? Ja, dus de fuck komt veel terug, blijkbaar. Dus ja, hij zit dan blijkbaar in een alternatieve tijdlijn. En leuk. Het is plezant voor mensen die zo'n dingen graag lezen. Dus het is heel tof om te zien. Weten we iets van die makers af? John Layman. John Layman is ook degene die een Chew doet. Ah, oké. Okay. Karel Mostert? Geen idee. Dat is de tekenaar dat ik nog niet veel aan het werk heb gezien. Maar Mostert met een T op ten. Ziet er een beetje uit als die Manhattan Project achter. Ja, daar ging het wel iets van weg. Maar dat is goed gezien. Dus ja, voilà. In fans preview of the man who effed up time. F-top time. Dat komt maar nog. Oké. Okay. Cool. Ik ben fan. Ja, is wel tof. Iets anders wat voor mij nog onduidelijk is, wat het net gaat worden, is God Killers. Ook bij Aftershock. Dat is dan deze. Het is trouwens de Man Who F-top time, dat je nog wilt zien. En God Killers gaat zo een beetje over, ja... Je zit met een folklore-expert die in het leger zit. In het leger wordt ingelijfd. En in de Filipijnen wordt er echt met chemische wapens gevochten, waardoor dat er bepaalde ziektes zijn uitgebroken. Maar die ziektes, de hoofdrolspeler, die zijn geloof is een beetje in twijfel. En zeker nadat hij merkt dat er een ziekte is die een beetje dat nachtmerrie-monsters tot leven doen komen. En dan vertrouwt hem het helemaal niet meer. Het einde is een beetje de thing. Ja, het heeft zowel van de thing weg. Maar het heeft ook zowel wat weg mee. Het heeft ook mee dingen te maken met ISIS. Ah ja. Ja, ik snap het wel. Ze proberen zo een beetje een combinatie te doen van horror en... Dus Black Hawk Down meets The Thing. Ja, met The Thing erbij. Dat klopt. Dat is zo een beetje een ding. Het ziet er goed uit, maar ik kan er nog weinig over zeggen. Nee, Omdat ik puur op de cliffhanger eindig. Dat is ook mis, wat er bij comics mis is. Dat je, omdat ze het zo schrijven richting trades. Ja. Dat je het eerste issue, dat heb je al vaak gezegd. We weten eigenlijk nog niks. Ja, vroeger speelde zich al een heel verhaaltje af in het eerste deel. Gelijk dat ik nu... ik ben hier door heel de eerste single issue aan het scrollen. Ja. Het is allemaal deel. Het gebeurt eigenlijk weinig tot zeer tot eigenlijk... Ik kon de spoiler gewoon geven. Maar dan zijn ze geïnteresseerd wat een één was. Hier. Hier komt het echt. De kleur is... Naar boven. Maar dan komt er ineens een monster. Dat is een twee al.
dat monster is er ineens en dat je dan ziet wat dat is, voilà. Denkt van holy crap, wat is dat? En dat is het einde van nummer 1. Ja. Dat je denkt van ja, oké, okay, ja. Dan ben ik wel getriggerd om de 2 te kopen, maar er is in de 1 eigenlijk nog niks gebeurd. Klopt, en dat is eigenlijk ook jammer. Dat dat, ja. Ja. Dus daar kan ik eigenlijk meer over zeggen. Dan kun je gewoon beter, breng dan gewoon een trade uit, ja. Als je het zo schrijft. Ja, als ik aan één issue voor, niet genoeg verhaal heb. Ja, voor indies verleent zich dat er wel beter toe om dat eigenlijk ineens in trade te doen. Zeker als het zo verhaal is. Ja, vind ik ook. Voilà, bundels. Gaan we even vlotjes overgaan. Eén fantastische bundel dat je sowieso moet zien is het Harleen van Stjepan Sečić. Ah ja. Ook heel schoon uitgegeven. Ja, is wel heel mooi uitgegeven, zeg. Je ziet de cover en dan moet je eigenlijk die dust jacket er eens af doen. Ja, dus je hebt eigenlijk... Oei, ik wil niet... Dus dit en dan dit ervoor. Eigenlijk dit ervoor. En dat is eigenlijk nog eens het origineverhaal van Harley Quinn opnieuw verteld. Maar eigenlijk geschreven en getekend door Stjepan Sečić. En dit doet dat... Kun je dat nog eens herhalen? Stjepan Sečić. Ik weet dat niet, dat is een, wat is dat, een Serviër of zo. Maar die tekent het wel heel schoon. En zij wil echt de Joker gaan redden, hè. Zij krijgt eerst... Ja, dit is wel echt een heel mooie spread. Ja, zo komt eerst in aanraking ermee. En zij eigenlijk... Zij... wat zij doet is, je ziet dat in het begin, zit ze op een conferentie. En er zijn wel mensen die... Bruce Wayne ziet er wel geraten in. In dat zij eigenlijk gaat zeggen van luister, dat je een bepaalde trauma oploopt, dat je een flight or fight reactie krijgt en dat je eigenlijk helemaal anders gaat reageren. En ze wil eigenlijk dat ook gewoon toepassen op criminelen, dat die ook niet zomaar beslissingen maken, maar dat dat eigenlijk het instinct is. En eigenlijk beste subject ervoor zou de Joker kunnen zijn. En maar zij gaat eigenlijk ook meer en meer geobsedeerd door hem. Ik vind het mooi, maar ik heb wel een, op het eerste zicht, een puntje van kritiek. Ja. Ik vind de Joker iets te gay. Dat is die stijl, hè. Die... Vind je niet de Joker een beetje gay? Ja. Te vrouwelijk gezegd. De gezichten lijken heel hard op elkaar. Ja, het is geen mannelijke, het is geen... Dat zag je ook stoere... al heel hard in de reeks van Sunstone, van dezelfde schrijver. Het tekent heel vrouwelijk. Ja. Zo is een beetje gay. Maar het is wel echt mooi uitgegeven, zeg. Ja, dat hebben ze heel knap gedaan. Dat is een Black Label titel, hè? Ook weer in de, in de uitgegeven. Ah, die Stefan Sejic, of hoe noem je dat? Die heeft het geschreven en getekend. Ja. Alright. Ja. Onder Black Label, zo zijn eigen... Dat is ook wel zo, als je dan op die conventie... Harley Quinn is toch wel de meest voorkomende cosplay, hè? Ja, we hebben een klein spelletje meegemaakt. Ja? En was je zat? Ja, waarschijnlijk. En, weet je, vroeger, ik bedoel, heel vrouwenvriendelijk, om even lekker vrouwenvriendelijk uit de hoek te komen. Vroeger keken we altijd naar een dikke Lara Croft. Nou, ik heb één Lara Croft gezien en die was zeker niet dik, was gewoon een lekker wijf. Oh. Op de Comic-Con. En er was maar één Lara Croft. En ik heb sowieso weinig afzichtelijke dingen gezien. Normaal meer. En het enige wat ik wel veel gezien heb... zijn vier, drie eigenlijk, dus dat is nogal niet heel veel. Sneuën, niet dik, maar sneuën. Is dat het woord dat we gaan gebruiken? Ja, sneuën. Sneuën Captain Marvels. Oei, dus, snap je wat ik wil zeggen? Ik snap wat zo Captain Marvel, maar een meisje waar eigenlijk niet heel blij is in het leven. En zo'n pakje aan en zo, net niet, dat zit juist niet goed. Die is niet dik of die heeft geen slecht figuur. Maar dat, ik ben geen Janneke Zalski, hè? Nee. Maar dat zit daar niet goed. Een sneuwe Captain Marvels, dat heb ik veel gezien. Op de allereerste Free Comic Book Day, er zijn foto's van. Want toen kende ik Adam nog niet, die kwam filmen. De allereerste Free Comic Book Day dat wij deden hier in de winkel, heeft Kim Miss Marvel, voordat ze Captain Marvel werd, gecosplayed. Ah ja. En dat was wel heel knap, want zo... dat is plezant dat die zo'n poep alleen maar bedekt wordt met een rode sjaal. Dus die foto's vinden op de Facebookpagina Free Comic Book Day. Dat is het nieuwe, dus te veel, je hebt altijd heel veel Harley Quinns, maar ook sneuwe Captain Marvels. Sneuwe Captain Marvels, dat is het woord. Ja. Het jammer is dat de Harley Quinns altijd die van de Suicide Squad
Heel zelden van de... Ja, heel zelden zo is een originele... Ja, de originele... Ik heb er één gezien wel. Met een costume. Ja, ja. De van de tekenfilm eigenlijk. Ja. De echte Harley Quinn. Ja, de deze. Die eigenlijk, ja. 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 Het lijkt een beetje op een vrouw. Ja, van laat ik zeggen, hij is een beetje vrouwelijk. Een beetje gay. Het is een beetje lesbienne. Ja. Het is lesbienne seks geworden met de Joker. Vind ik een beetje raar. Want dit is zeer mooi. Ja, absoluut. Ja, alleen wel speciaal dat de neusbrug een beetje... Maar dat is omdat je er dan zo dicht op zit. Dat is waar. Maar dat bestaat. Wat deze week gaat uitkomen, waar ik naar uitkijk. Wat ik hier, kijk, dit is een mannelijkere man hoor. Dat is zo, ja, klopt. Iets wat ik volgende keer, wat er deze week uitkomt, waar ik naar uitkijk, is, hebben we vorige keer al over gehad, zijn Tales of the from the Dark Multiverse. Ah ja. Die komt deze week uit. Dat zijn al die alternatieve, donkerdere verhaaltjes uit de, hoe moet ik het zeggen, de Dark Multiverse, hè. Waar het Batman Who Laughs het gekomen ja, is. Ja, ja. Okay. En daar hadden bijvoorbeeld een donker verhaal van Nightfall, een donker verhaal van The Death of Superman, een donker verhaal van Blackest Night, waar je hier dan ook een voorbeeld van ziet. Ja, iedereen kent die verhalen, maar hier zit er nog gewoon een des te donkerder tintje aan, wat het ook wel heel tof maakt. Dat heb je dus ook. Dat is ook heel tof. Ik heb hem niet bij, hij ligt in de rekken. Maar hij is ook heel leuk gebundeld. Een best wel een dikke, want je krijgt ook van elk verhaal een origineel verhaaltje erin. Ja, en het... En dat maar voor €34,99 is dat best wel een dikke kastaar. Daar is DC wel goed in om hun prijzen wel te drukken. Absoluut, dat is goed. Dat wou ik maar even vermelden. Dat vind ik grappig. Waar ik prijzen begin te verhalen. Ja, van €34,95. Dan wordt het ineens telcel. Dan wordt het ineens voor maar €34,95. Coming your way. Oké. Ghost Spider. Eindelijk heeft Spider-Gwen een naam. Ja. De superheldennaam waarin dat ze haar geheime identiteit niet prijsgeeft. Nee. Dus heet ze nu Spider-Gwen. Ghost Spider. Ze heette Spider-Gwen. Ja, maar nu heet ze Ghost Spider. En nu is ze ook weer door redenen ook gewoon in de... Marvel Universe is gekomen. Want zij komt van Earth 65. Ja. En nu zit ze dan ineens op Earth 6. Ik heb deze ook gekocht. Ik heb hem nog niet gelezen. Ik ben wel fan. Ik vind het wel een leuk personage. Ik vond het ook super leuk in de Into the Spider-Verse. Ja, klopt. Ik heb hem heel langs nog eens gezien. Is heel tof, hè? Ja, die film is niet normaal. Oh, ik heb trouwens... Die moet wel in de volgende Into the Spider-Verse zitten. Ik heb een manneke gekocht op de Comic-Con van Spider-Punk. Ah ja, ja, Spider-Punk. Die gaat met zijn pinnetjes op zijn kop. Met zijn pinnetjes op zijn kop en zijn jeans fashion on. Want ik dacht van, want dat was precies een GameStop. Dat is zo'n ding. Die doet mee, die speelt wel mee in de game. Het is een GameStop exclusive van die €50 dingen die jij ook hebt. Zo die €50-60 mannetjes. Waar ik ook de Thanos van gekocht heb. Gallery Editions. Ja, die Gallery Editions. Ja. En daar is de GameStop... Oké. Okay. Nee, maar daar is nu dus de eerste bundel van uit. Ja, dat is voor de liefhebbers is dat best wel tof. En het is ook leuk getekend. Ja. En het is vlot. En ik vind dat personage leuk. Ja, het is een tof kostuum ook, hè. Wat we ook nu hebben als bundel, we hebben speciale movies van Marvel. Maar ik snap het wel. Ja. We krijgen nu Dawn of X, de volume 1. Dat zit onder de titel Dawn of X. Waarom? Omdat dat bundelt eigenlijk allemaal nummers 1 van die nu onder Hickman en andere makers over X-Men op Krakoa uitkomen. Nu, dat zijn allemaal kort verhalen, dus dat gaat wel. Hey, want binnenkort, deze week komt er ook een 2 van uit. Deze Dawn of X volume 1, deze week komt Dawn of X volume 2 uit. Elke week komt er een nieuwe net. En dat zijn eigenlijk allemaal kort verhaal die samen naar iets groter opbouwen. Voor maar €24,99. Voor maar €24,99. Dus eigenlijk ook niet heel duur. Voor die prijs kreeg je wel X-Men nummer 1, X-Force nummer 1, Marauders nummer 1, Excalibur nummer 1, Fallen Angels nummer 1 en New Mutants nummer 1. Ja. Dus al die reeksen die nieuw zijn begonnen. En bonus content. Of zo, de... Voilà, ik denk dat we het verkocht hebben. Geiler dan dit wordt het niet. En de hoofdreeks natuurlijk, ik ben zelf een grote fan van Lee Neal Yu die dat tekent. Ja, ja.
Die doet dat supergoed. En, het zijn, en, dat, en niet vergeten, ook de vormgever van heel het spel. Ja, dat vind ik gaaf. Altijd die dingen er rond. Je ziet dat ook bijvoorbeeld... er is ook een heel eigen lettertype verzonnen. Hè. Dat hierboven, dat is X-Men. Dus dat is een X, dat is een M, dat is een E en dat is een N. Ah ja! Dus dat X-Men. Maar dat is een heel nieuw lettertype. Als je het weet, zie je het wel. Ja, en dat wordt bij alles gebruikt. Met Marauders tot er dan Marauders, maar dan ook in dat lettertype. En eigenlijk helemaal in het begin, in House of X of Power of X, zie je heel dat alfabet. Dus dat is dit het, de opstap naar Power of X? Is dit de opstart naar House of X en X? Nee, House of X en Power of X was de opstart. En nu zijn we vertrokken op Krakoa. Ah, dit is daarna. Ja, klopt. Maar zijn die... en die Tom Muller, zeker die Tom Muller moet vernoemd worden, want dat is de kerel die de design doet van al die stijlen en dergelijke. Heel cool. Dan moet ik thuis eens checken. Ik heb dat niet hoor. Is dat wel al uitgebracht? Die... House of X, Powers of X? Ja, als een grote hardcover. Ah, een hardcover die te duur was. Nu weet ik het weer. Maar je krijgt veel waar voor je geld hoor. Nee, dat is de Marvel die die prijs. Dat is te duur, jongen. Te duur. Maar zeer aangenaam om te lezen. Ja, dus dat moet je wel eerst lezen voordat je dit leest. Eigenlijk. Ja, pas op. Zonder korte inhoud, je kunt vertrekken. Nee, maar hier, hoor. Iets anders dat is uitgekomen. Daar heb ik helaas geen fysiek exemplaar meer van in huis. Maar jij kent dat. Ah ja? Is Grand Design. Ah ja. Er is weer een nieuwe Grand Design uitgebracht. Deze keer van Tom Scioli. Doet hij dat even goed als Ed Pisker? Nee. Hij maakt het veel te druk. Ja. Ook zo... ja, want die zijn ook in gewone... single issues. En dat was echt... ik heb ze... Maar die verder raakt op de drie pagina's als eerste issue. Als je dat hier op deze scherm ziet, gaat dat nog meevallen. Wacht, hè. Het gewoon nog allemaal. Hè. Heel opbouw. En dan zijn we vertrokken. Bam, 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 bam. Allemaal kleine... printjes, up, boef, baf, bing, bang, boef. Ik heb het gekocht omdat ik Fantastic Four nerd ben en ik vind dat leuk. En pas op. Hier, dat refereert dan. Ik wou ook zeggen, zijn een tekenstijl, het heeft wel een beetje een Jack Kirby. Ja, nee, touch. Vind ik niet. Nee, ik vind het veel knulliger. En het is ook veel minder goed getekend als de andere, hoor. Ja, want dat doet heel veel in klein printjes ook, daarom dat dat zo druk wordt. Ja. Het is veel tegelijk. Ja. Het heeft niet in ieder geval... ik ga het wel lezen, en weet ik van, het heeft niet het niveau van de Grand Design. Nee. Maar natuurlijk deze, heel die korte inhoud, dat was niet gemakkelijk voor een single issue. Dat was zeker nog groter dan die Harley. Ja, dat is zo groot. Dat is zo groot. Ook een heel leuke kaart. Bijna A3? Scheelt niet veel. Ja, voilà. Het zal zoiets bijna zijn. Bijna A3, klopt. Iets anders is uitgekomen waar ik heel kort over kan zijn, is dat we daar nu ook even over gaan. Wel grappig dat ze... Hé, wat dan? Het is wel grappig dat ze... Op de cover zie je haar een beetje. Ah, toch? Op de cover zie je de een outline of zo. Ja, dan zie je zo een lijntje. Nee, dat is een ietsje donkerder blauw dat gebruikt is. Ja, dat vind ik wel, dat vind ik goed. Dat is wel tof. Ook gewoon hier dingen, hè. Oep, gewoon geeft hij gewoon een lange... Lang nek, mooi. Iets waar ik kort over kan zijn, is gewoon het vervolg. Is Spider-Man Velocity. Daar zitten we nog altijd in de Gamerverse. Ah, ja. Ja, dat is gewoon weer meer een verhaal over Spider-Man uit het computerspelletje. Hè? Ja. Met een van zijn meer populairdere kostuums ook. Dat doen ze ook nog niet bij DC, hè? Dat gaat dan ook wellicht wel weer komen natuurlijk. Ja, binnenkort is er weer een game in Injustice, hè, heel lang een comicboekreeks van gehad. En er gaat ook een heel lange reeks van de Batman games. Arkham Games, klopt. De schrijver van dit verhaal heet Dennis Hopeless Callum of Helm, ik kan het niet lezen. Dus die heet Hopeless en er staat hier ook Hopeless. Staat ja, hier. Ja, voilà. Het is een beetje hopeloos, dames en heren. Het is een beetje hopeloos. Maar voor maar €15,99 te vinden in de betere boekhandel. Namelijk of gewoon de Mechanics Strip. Ja. Niks op aan te merken, hè. Je zei Hive. Swarm, sorry. Ja, dat is een plezante comic. Voor de mensen die fan zijn van de game. Die meegaan met de Gamerverse, ja. Ja, die kunnen hier voort. Iets anders eigenlijk best wel tof, waar ik heel hard van genoten heb, is Tales Through the Marvel Universe. Ah ja, dat heb ik zien staan.
Maar het leuke daaraan is dat je eigenlijk met allemaal verhalen zit van Marvel op belangrijke tijdstippen in de geschiedenis. Om maar iets te zeggen, het begint met, moet ik zelf even denken, de atoombom. En dan pakken ze Namor erbij. En dat ze Namor in de, onder het water weer gaan halen van Lustert. We hebben daar nog eens nodig. Hij zei, ja, nee, ik heb vooral al genoeg Axis powers afgemaakt. Dat ze zeggen, ja, maar als je nog eens een Atlantis wilt mee, dat je wilt dat er nog dingen zoals Atlantis gebeuren, misschien moet ons nog eens komen helpen. En hij is u gewoon helpen. En terwijl dat hem de geallieerden ging helpen, smeten die een atoombom op Nagasaki. Ja, een mega pist natuurlijk. En dan hij gaat dat terug naar die geallieerden van zijn attack maken. En terwijl dat hem naartoe gooit zijn tweede atoombom op Hiroshima natuurlijk. Ja. Hij gaat er tegenin, tegen die atoombom, maar hij heeft ze wel overleefd natuurlijk. Een ander ding hebben bijvoorbeeld Reed Richards, die tijdens de Space Race, tijdens de Koude Oorlog, probeert Sputnik in te halen, maar het er niet deur gerokt. Wij hadden nog in de jaren 80... Dus eigenlijk proberen ze tegenovergesteld te doen van Watchmen, namelijk superhelden kunnen de realiteit niet beïnvloeden. Ja, en dat die er wel waren. Ja, eigenlijk wil ze eigenlijk... Hè, bij Watchmen zeg je, wat als superhelden er waren, dan zou de realiteit er anders uitzien. Klopt. Deze doet tegenovergesteld, deze zeggen, nee, de wereld, zelfs als superhelden er waren, dan wordt Kennedy nog altijd vermoord. Ja. En dan gaat Vietnam wel door. Ja, ze hebben er dan wel iets mee, mee gemaakt, mee te hebben maken, maar... Ze kunnen de realiteit niet... Nee, ze kunnen niet helemaal onze, beïnvloeden. Ja, voilà. Dus dat maakt het wel interessant. Dat vind ik wel interessant, Dat is een leuke... Maar het zijn allemaal hele korte verhaaltjes, precies. Ja, ja. Maar er zijn best wel wat dingen, hè. Wat is hier? In de jaren 60, Captain America takes a stand for civil rights. In de jaren 70, Spider-Man experiences the new age of blockbuster cinema. En dat gaat dan over Star Wars. Ah ja. Dus dat is ook wel tof. En in de 80s, Nightcrawler witnesses the fall of the Berlin Wall. In de 90s, Deadpool enters the collectible market. Dus dan begint de collectible market op te komen in de jaren 90. Ah ja, dat zie je hier. Ja. En in de jaren 2000 is Iron Man die de financiële crisis meemaakt. Want ja, in principe... En er is ook een Spider-Woman verhaal heb ik in de jaren 2000. En dat is grappig, want eigenlijk deed ze dat altijd al bij Marvel. Want een van mijn favoriete Spider-Man boekies... is na 9-11. De Twin Towers van J. Michael Straczynski en John Romita Jr. is fantastisch goed geschreven. Ja. Ja. Vrij snel ook gemaakt. Hè. Nadat dat gebeurde. Maar dat is een gigantisch goede comic. Heel sterk geschreven. Maar ja, dat bestaat. Ik wil dat gaan kopen. Oké. Okay. Goed, dat is oké. Dan gaan we ze biedt afrekenen. Ja. Eigenlijk is mijn... Is voor maar €24,99. De Mechanicast is eigenlijk één grote sales pitch naar Fokker om een aantal comics aan hem te verkopen. En dat lukt, eigenlijk lukt. Het feilloos. Feilloos gaat het. Ja, voilà, van de 50 comics dat ik hem getoond, heeft hij al 3. Ja. Dus, boah, feilloos, ik betwijfel. Je hebt een stapeltje thuis liggen, vriendje. Voor mensen die misschien wat artwork willen zien, natuurlijk, daar zijn wel allemaal artiesten mee gemoeid. Dus dat gaat van alles zijn. Hè. Je ziet mij heel veel... Eigenlijk de tekenaar van Namor was ik al heel hard onder. Ik vind dat is wel heel hard getekend. Zeer cool gedaan. En dan Captain America. Is ook, dat is ook een heel bekende tekenaar, denk ik. Dus er zit wel wat... Is dat eerder... Is dit... gelijk zo uitgebracht? Of is dit eerst ook wel in losse comics? Dat zijn allemaal losse comics. Onder toch wel. Ja. Marvel Comics Presents is dat gedaan. Juist, ik zie het hier. Dus dat bestaat. Het volgende wat deze week uitkomt, is nog de Strike Force. Dat is zo weer dat nog sterker team dan Savage Avengers. Die nog zottere dingen doen. Maar hij komt deze week uit, dus ik moet hem nog lezen. Maar het gaat eigenlijk over mensen die nergens voor terugdeinzen. En echt wel durven af te maken en te doen. En met talenten zoals Angela, Blade, Spider-Woman. Jee. Maar de Winter Soldier, ik kan dat niet mislopen. Hè. Dus best wel een coole comic. Hè. Het begint met de Avengers, maar de Avengers kunnen iets niet helemaal doen. En dan doen nog straffere mensen... dat voor hun. Komt deze week uit.
Dan heb ik nog een, wat hebben we nog? Nog een paar andere comics. Ah ja. Eentje ervan ken ik weinig. Was dat al 2 uur? Hebben we al 2 uur bezig? 1 uur en 52 minuten. Jesus Christ. Sorry, luisteraars. Als het gezellig is, is het gezellig. Een comic die beweert dat Mary Shelley... dat is wel het grappige. Ik ken de Frankenstein. Is bedacht door Mary Shelley. Ja. Mary Shelley was toen 19 jaar oud. Ja. Dus dat is wel straf voor een 19-jarige dat hij zo'n verhaaltje bedenkt. Dat is knap. Absoluut. Nou, of... Ja, en okay. Deze noemt Mary Shelley Monster Hunter. Dus dat eigenlijk, wat ze eigenlijk wel graag doen met historische figuren, is dat die dingen echt hebben meegemokt. Hè. Dus zij heeft, Mary Shelley didn't just write Frankenstein, she lived it. Dus dat gaat echt weer over, ja, in die tijd, dat die Griet dat zelf echt heeft meegemokt en zelf zo monsters ging hunten en doen. En dat zij zelf, ja, niet echt een monster heeft die neergestoken, maar ze komt dat wel tegen en zo. En dat ze haar inspiratie uit het echte leven heeft gehaald. Ja, dat is plezant voor de liefhebber van echt monster. Van die een pop, van die, moet ik zeggen, van die flashy horror. Flashy horror? Nee, ja, flashy horror. Maak het wel tof. Bij Aftershock is altijd wel een toffe comic. Een beetje te donker. Ja, ja. Ik bedoel letterlijk. Ja. Ah ja, oké. Okay. Maar goed. Iets anders dat deze week is uitgekomen, ligt op mijn te lezen stapel, maar kijk ik ontzettend naar uit en denk ik dat ook helemaal iets voor is. Ja. Is, Second Coming. Ah ja, ja, ja. Het ja. Boek dat ze in der tijd zelfs bij Vertigo wouden uitgeven, maar niet uitgegeven, gerokte. En dat nu dus uiteindelijk dan bij Ahoy Comics is terechtgekomen. Ja. Ja. Superman versus Jezus. Jezus die terug tegen... Nee, niet per versus, maar die van elkaar moeten leren. Want Jezus moet tegen wil en dank. Want God is om zijn muur gezien, vindt hem een grote woes. En vindt dat hem terug naar de aarde moet. En hem onder de hoede van Sunstar. Op die moment de sterkste superheld. Zie hier, what the what. En dan zie je God dat al zo wat bezien. En dan is zoiets van, zie, dat is tenminste wat je eigenlijk... Holy moly, on a pole, could that guy be any more awesome? No, als God zo klapt. Ja, ja, ja. If you were like him, your problems would be over. Zo, echt zo schrift. Ja, dat is gewoon super plezant om te zien wat die van elkaar gewoon leren en doen. Ja, ik heb in de tijd al over single issue 1 geklapt. Was keigoed. Ja. En ik en alleen maar... Er was toen niet gebeurd dat... Op een gegeven moment had hem zeggen, Jesse, wacht even buiten. Ik kon even tegen de slechterikken vechten, in een warehouse. En ze vecht tegen de slechterikken en alle slechterikken vliegen door het raam naar buiten. Je komt terug buiten, waar zijn alle slechterikken? Oh, ik heb ze allemaal geheeld en vergeven. Nee. Dus, oh my god, dus, ja, yeah, that's funny. Ik denk dat dat als bundel, dat is heel leuk. Ja. Dan gaan ze tof vinden in Amerika. Dat is zoiets. Ja, dat is weer controverse. Hè? Ja. Niet zo tof als controverse. Heel plezant. Iets anders dat is uitgekomen, maar meer parel voor het oog dan inhoud, wat ik eigenlijk spijtig vind, want het is gemaakt door 2 van mijn meest favoriete schrijver en artiest. Jeff Lemire heeft Berserker Unbound gemaakt. In de tijd was ik lyrisch over dat de eerste single issue uit was. Hè? Een Conan-achtige figuur die in een moderne wereld terechtkomt. Ja, juist. Maar dat is het dan ook. Ja, ja. Daar stopt het bij. Er gebeurt niet meer dan dat. Die kunnen we kenderen, maar niet verstaan, omdat de ene klapt een heel ander toontje dan de andere. Mike Deodato Jr. tekent heel knap. Daar kun je niet rond. Dat is gewoon... Dat maakt eigenlijk heel het verhaal. Het is heel plezant om te zien, hè. Als ik zie... Dat is graaf getekend. Als je die op een gegeven moment ook tegen een noop slechterikje ziet vechten... Ja, ik ben even ontdoorscrollen, maar dan, als je dat zie, dat is zalig om te zien, zoiets. Hè. Maar dat gebeurt alleen in de eerste issue en vanaf dan valt het helemaal stil. Dan zie je wat hij is, dat hij niet met elkaar kan klappen. Hij komt een dakloze tegen, die dakloze wordt aangevallen, hij jaagt die aanvallers weg. Hij komt aan een gegeven moment, komt hem een evil wizard terug tegen, die hem daar heeft gezet. Hij verliest van een evil wizard, maar wat blijkt? Dat de magie van een evil wizard in onze wereld niet werkt op ons. Dus kan die een dakloze, die een evil wizard de kop inslagen en veranderen. Ja, ja, ja.
niet veel aan, maar ja, een parel voor het oor. Dat is heel knap getekend. En mooi uitgegeven. En mooi uitgegeven. Maar als je ziet, waar wegvliegende afgehakte koppen, waar afgehakte handen. Altijd gezellig voor de liefhebber. En voor maar €24,99. In een hardcover. In een hardcover. Echt, dat is geen geld. Ik moet een nieuwe auto kopen. Nee, dat is niet waar. Bon. Moet je geen nieuwe auto met de emissies? Ik heb al een nieuwe auto. Wat ook uit is, maar ik kon er heel snel over gaan, want ik heb het zelfs de moeite niet gedaan om het te lezen. Nou ja, zeg. Is Kies okay, the End. Okay, ja. Er is nog altijd Kies blijft marcheren. Hè. Dat blijft... Zal eens dit vertellen, vriendje? Ja. Ik durf er geld op te zetten dat dat niet het einde is. Nee, er gaat waarschijnlijk nog iets van Kies uitkomen. Ja, waarschijnlijk wel. En ja, het verhaal is ook weer over van, ja, is er leven na de dood? En ja, ik ben dood, maar misschien moet ik hulp inroepen van... Van Kies. Sowieso. Sowieso. En die gaan mij helpen. Dat is ook niet zo goed getekend, hè? Nee, ja. Natuurlijk, het blijft wel de meest zo slim dan een rockband hun eigen, van hun eigen franchise. Ja, ja, ja. Ja, dat is slim, hè. En dan marcheert nog, zijn er nog altijd die erin trappen en er dingen mee doen. Dus ja, dat hebben. Iets anders leuk, een leuke bundel dat is uitgekomen de voorbije maand, was Reaver. Oké. En Reaver is wel een aanrader voor zij die van fantasy houden, van roleplaying, van Game of Thrones. Geschreven door Justin Jordan van Luther Strode, by the way. En getekend door Rebecca Isaacs van Buffy the Vampire Slayer. En je zit echt zo in een fantasy comic, waar hij eigenlijk een beetje allemaal... Deze is Suicide Squad. Deze is waar eigenlijk een beetje alle slechterikken die op een suicide missie... het spel moesten gewoon oplossen. Je ziet het ook achteraan. Hey, je zit met een turncoat, je zit met een sorcerer, je zit met de zoon van een duivel. Ja. En die moeten... Een serial killer. Ja, dus je zit ook zo'n beetje Lord of the Rings-achtig bij de Fellowship. Maar de Fellowship met een beetje een missie waar ze waarschijnlijk door het gaan gaan. Bij Image Comics? Bij Image Comics. Dus kost maar €16,99. Geen geld. Wederom, drie keer niks. Voilà. En, was dat het? Dat was het zo'n beetje voor mij. voilà, dat was februari. Dat was februari. Ik denk dat we zitten binnen 10 seconden op 2 uur. Dan hebben we het... Nee, ja. 2 uur zal het niet zijn, maar het stond al 10 minuten op. En ik ben ook mijn stem kwijt. Dus ik begin door te gaan. Voorzichtig. Voorzichtig. Nee, dat was het voor deze maand. Hebben wij nog iets aan te komen? Ja, nee, ja. Misschien moeten we zeker nog eens kijken naar de podcast, de podcast nummer... 218. Dat is met Wim Zwerts. Die trouwens ook... Een beetje gelijk comicreeks te worden bij jou, hè. Podcast 218. Moeten dan alle 217 vorige gezien hebben om te kunnen... Ja, dat wel, anders snap je er niks van. Nee, totaal niet. 219 is met Jan van Loveren, hè. Van veel mensen de jury. Ja, die, komt, dus... die gaat ook comedy doen, die heb ik ook geïnterviewd. Maar Wim Zwerts is 218 en die komt volgens mij ook signeren op Free Comic Book Day. Ja. Dat heb ik voor jou geregeld. Dank je wel daarvoor. Graag gedaan. Dus die man, neem je een Samson strip mee en laat hem... ja, ik heb toen nadat hij bij mij gezeten heeft, dacht hij... Want die kwam eigenlijk kijken naar een voorstelling van Bert Gabriels in de Joker. Just. En dan heb ik hem geïnterviewd. En daarna heb ik hem alle, niet alle, want ik heb al zijn strips, of de strips die ik vond van hem, die heb ik gekocht. Ja. En ik heb van alle reeksen, heb ik één laten tekenen. Oh ja. Dus, en nu heb ik nog een, want hij komt volgens mij binnenkort nog eens naar Joker. Ja. En ik heb nog een paar strips die hij weer moet zien. Dus ik zet hem wel voor me. Je mens moet gewoon werken. Ik ja, ik span hem voor elkaar. Het is nu een goede vriend, maar eigenlijk vooral... Nee, tuurlijk niet. Ik misbruik de mensen waar ze bij staan. Zoals jij mij ook misbruikt. Ja, elke maand moet jij hier toch even... Dus hier komen, dan moet ik hier dingen komen kopen. Ja. Terwijl ik hier eigenlijk gewoon zit te werken. Jij komt hier eigenlijk nooit. Dat is just, nooit? Dat is ik kom hier nooit. Ik weet even niet waar we zijn. Ken ik kom? Geen idee. Nee, voilà, ik steek een sweet gewoon in de kot. In ja, de kot. Nee, voilà. Nou, dat was het voor deze maand. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei.